Goedemorgen, van harte welkom namens de VNG Utrecht en het NUZO, het netwerk Utrecht Zorg voor Ouderen. Mijn naam is Elisabeth van der Hoge en ik probeer inderdaad ook de chat in de gaten te houden als moderator. Want geachte aanwezigen, in principe zit u achter een soort blinde muur. Ik kan u niet zien en de sprekers die vanochtend in ieder geval een rol hebben, zien we wel, maar u zelf niet. Dus hopelijk is het allemaal goed te regelen. En hopelijk weet u de chat te vinden. Schroomt u niet. Als u nou denkt, oh, ik wil echt heel graag iets vertellen, dan is het digitale handje wat u beneden ziet geschikt. En dan kunnen we ons best doen om u toch even in de uitzending te halen. Maar dat moeten we niet te veel doen, want dan wordt het wat een technische uitdaging. Hoe dan ook, van harte welkom. Mevrouw van Dun, nogmaals, hopelijk lukt het zo. Geachte raadsleden, wethouders, griffiers, betrokken beleidsmedewerkers, ambtenaren, mensen van het NUZO, mensen van de VNG Utrecht, welkom bij het themabijeenkomst Ouderenhuisvesting in het hart van de gemeente. De twee organisaties willen u elk jaar even bijpraten. En nu natuurlijk met het zicht op de gemeenteraadsverkiezingen is er helemaal reden om u wat meer aan te jagen op dit thema. Fijn dat u er bent. Nogmaals, laat via de chat alsjeblieft van u horen. Ik probeer daar zoveel mogelijk aandacht aan te besteden. Twee nieuwtjes even. In de week van de eenzaamheid viel mij twee dingen op. Dat Leusden de winkelsluitingstijden op zondag gaat verruimen. Ik dacht, nou, dat is toch fijn. Want dan kunnen ook mensen die misschien zich wat eenzamer voelen, wat meer nog even naar buiten, naar de winkel. En de Jumbo gaat 200 kletskassa's toevoegen in allerlei gemeenten in Nederland. Vond ik ook een heel mooi, sympathiek gebaar. Al zou je daar ook weer een discussie over voeren. Dat gaan we vanochtend niet doen. En natuurlijk de krant van de chocoladeletters. Die had vanochtend al chocoladeletters. Misschien heeft u het gezien. Ik ga toch geen 5 ton betalen om kleiner te gaan wonen. En ik dacht, nou, wat treft dat voor deze bijeenkomst? Een prachtige quote. Ik ga geen 5 ton betalen nu mijn kinderen het huis uit zijn en ik kleiner wil gaan wonen, om dat ook te kunnen gaan doen. En één notendop, de urgentie van het thema ouderenhuisvesting in deze krappe tijden. Het programma. Misschien aardig als Erik Harms, met dank aan al jouw technische hulp, nu al Erik, even het programma toont. Tot 9:45. Ga ik in gesprek met enkele leden van de werkgroep wonen van de oudere delegatie van het NUZO. Daarna is Hans Adriani bereid om ons wat te vertellen over zijn voorzitterschap, of althans het werk wat hij als voorzitter doet bij de Taskforce Wonen. Ik weet dat er actueel nieuws is, dus daar verheug ik mij op. Ik ben ook wethouder in Nieuwegein en lid van de VNG-commissie Ruimte, Wonen, Mobiliteit. Dan is het even pauze. Na de pauze gaan we in gesprek met wethouder Martijn Beek uit Veenendaal en hij heeft zijn medewerker Scott de Boer meegenomen, omdat Scott de Boer WWZ-regisseur is. Wonen, welzijn en zorg doet hij allemaal in een mandje en daar doet hij mooie dingen mee en dat gaan zij vertellen. Er is, als het goed is, genoeg ruimte voor vragen en reflectie nog aan het eind. Uiterlijk 11:15 is het over en uit voor deze bijeenkomst. Nogmaals welkom. Laat ik meteen naar de mensen van het NUZO gaan. Ik heb zowel Jitta als Marijke als Theo. Ik zeg je tegen jullie, want nou, we hebben elkaar vaker gesproken. Hopelijk is dat oké. Okay. Marijke van Aert, Jitta Hogerduin, Theo Papilaya. Jullie zijn actief in de werkgroep Wonen. Kunnen jullie je verder nog even kort voorstellen? Marijke. Nou, ik ben Marijke van Aert en ik ben lid van de ouderendelegatie en ik zit inderdaad in de werkgroep Wonen en in de werkgroep Verzorgde Gemeente. Oké, dankjewel Jitta. Goedemorgen, ik ben Jitta Hogerduin, ik ben ook lid van de ouderendelegatie van het NUZO. Ik heb een achtergrond in de zorg. Ik heb me ook bezig gehouden ook met ouderen, ook op wetenschappelijk terrein. En ik woon in de gemeente Utrecht. In de gemeente Utrecht, dankjewel. Jouw verbinding hapert wat, Jitta. We gaan kijken hoe lang dat verantwoord goed gaat. Dankjewel. Ja. Welkom. Ik kan er niet zoveel aan doen. Het is het internet hier waar iets mee is. Prima. We gaan kijken hoe lang het goed gaat. Toi toi. Theo, wie ben jij?
Wat doe je? Ja, ik ben Theo Papilaya en ik ben ook lid van de oudere delegatie en ik zit er namens het NOOM, een netwerk van organisatie van oudere migranten. Ah, juist. Oké, perfect. Theo, zou jij de klep, als je een laptop hebt, ietsje nog, zodat we, ja, dankjewel, je iets beter kunnen zien. Dank je. Goed. Oké. Okay. Dankjewel. Ik startte al met de chocoladeletters van de krant van vandaag over ouderhuisvesting. Marijke, om er maar even een beeld bij te schetsen. Wil jij ons even meenemen in een casus? Ja, nou, ik ontmoette vorige week een dame van 70 jaar, die 35 jaar in een eensgezinswoning woont. En die ontmoette haar buren. En die buren die zeiden tegen haar: woon jij nou nog in dat grote huis? Hoe durf je eigenlijk? En nou, die mevrouw die had zoiets van: wat bemoei je mee? En deze dame was assertief genoeg om daarop te reageren. Maar diezelfde mevrouw, die buurvrouw, die had het ook tegen een oudere dame gezegd die veel kwetsbaarder was. Met het gevolg dat ze weken van streek was. En ook het feit dat ze niks meer aan haar buren wilde te vragen. Die kant moeten we denk ik niet op en laten we daar in godsnaam samen aan werken dat het gepest van ouderen daarin ophoudt. Weet je. Ja, wat een heftig verhaal. Dankjewel, Marijke. Ook weer in een notendop eigenlijk de urgentie van dit thema. Dankjewel. Jitte Hogeduin, ik zou jou willen vragen. Deze bijeenkomst is ook bedoeld echt om de raadsleden en wethouders, gemeenten, nieuwe boodschappen te geven voor de komende raadsperiode. En daar hebben jullie een flyer voor gemaakt. Wil je daar wat over vertellen? Ja, graag zelfs. Wij dachten dat we met een flyer en met wat leuke tekeningen erbij de raadsleden, de toekomstige raadsleden en de politieke partijen die daarachter zitten, wel zouden kunnen motiveren om vooral de focus niet te verliezen en ouderen goed in beeld te houden. We gaan toe naar een kwart van de bevolking die ouder is dan 65. En nou is 65 geen probleem. Waarschijnlijk, hè, min of meer niet. Maar zodra mensen 10 jaar verder zijn, beginnen er echt problemen te komen. En wonen kan je niet los van de rest. En de flyer die we hebben gemaakt, dat gaat niet alleen over wonen. Dat gaat ook over welzijn, dat gaat ook over zorg. Dat gaat ook over burgerparticipatie. Het gaat over mobiliteit en het gaat over publieke ruimte. En last but not least ook over de houding ten aanzien van ouderen en het voorkomen van ageïsme, waar ook Marijke net over ging. En ik denk dat het heel erg belangrijk is dat politieke partijen dat goed in beeld hebben, want we kunnen er niet meer omheen. Ik zou willen zeggen, er zijn nu al veel problemen met ouderen die thuis wonen. Van de week was in het nieuws dat de eerste lijn zorg het al bijna niet meer aan kan. Huisartsen, wijkverpleging, het loopt vast. Ik kan u vertellen, over 15 jaar loopt het nog veel meer vast. En we zullen moeten zoeken naar oplossingen om zowel wonen als zorg veel beter veel beter te sturen. En dat kan niet met wat we nu doen. Als we maar eens gezinswoningen erbij bouwen, dat lost het niet op. Ik zie al, Elisabeth, dat je al onrustig wordt. Ik hoop dat de problemen niet al te groot zijn. Het valt mee hoor, dankjewel. Ik wil nu inhaken om je nog een vraag te stellen. Maar ik wil heel graag nog eens zeggen, we hebben die flyer gemaakt, die heeft u ook allemaal gekregen. En dat geeft u zelf als het ware wat bouwstenen om uw beleid vast te stellen. Achter die flyer zit nog een document, een groter uitgebreider document met nog veel meer tips, zeg maar, om te komen tot een goed beleid voor ouderen en zeker ook oudere huisvesting. Ja, dankjewel. De flyer geeft hele concrete punten, waarbij je ook al denkt, nou, dit is zo logisch. Dat had toch al gedaan kunnen worden of is misschien al een slag mee gemaakt. Heb je een beetje een overzicht over hoe de gemeente in de provincie Utrecht op deze terreinen een beetje hebben gescoord afgelopen jaren? Nou, ik moet je eerlijk zeggen dat ik dat niet echt heb. Mm-hmm. Mijn eigen ervaring is wel, en dat is ook het verhaal van Marijke, er zijn ongelooflijk veel ouderen die op het gebied van wonen eigenlijk kant op kunnen. Als ik naar mezelf kijk, ik kan ook geen kant op. Ik woon ook in een veel te groot huis, maar waar moet ik naartoe? Ik wil ook
wat bekend is, ouderen willen blijven wonen waar ze wonen, omdat daar hun netwerk zit. En ik denk dat dat heel erg belangrijk is. En daarom is het ook belangrijk dat gemeenten met de ouderen lokaal ook in gesprek gaan. En kijken welke behoeften leven daar en hoe kunnen we daar iets mee doen. Oké, dankjewel Jitta. Ik dacht een antwoord is op jouw vraag. Niet helemaal, maar omwille van de tijd zal ik niet aandringen. Misschien straks nog, dank je. Je hebt het over het gesprek met ouderen. Marijke, in tijden van corona was het misschien lastig om dat gesprek goed op te zoeken. Wat hebben jullie toch kunnen doen om die behoeften en de knelpunten te bespreken met de ouderen? Ja, we hebben in ieder geval ongeveer 80 mensen bevraagd. Een groepje ouderen hebben we via een webinar kunnen bereiken. We hebben straatinterviews gehouden. We zijn dus gewoon de straat op gegaan en gewoon mensen gevraagd naar hun woonsituatie. En we hebben voor een deel ook schriftelijke vragen gesteld. En dan is de vraag, wat komt er dan eigenlijk uit? Nou, mensen hebben bepaalde wensen. Wat opvalt is dat heel veel mensen heel erg graag in hun eigen huis blijven wonen. Meer dan de helft. En die zeggen, we passen het wel aan. En er zijn ook mensen die zeggen, ja, dit huis is niet geschikt, maar waar vind ik een ander huis? En, en dan zijn er nog heel veel mensen die zeggen, nou weet je, het huis is niet geschikt, maar ik zie wel later, als het zover is, wat er dan gebeurt. Met andere woorden, dan heb ik wel mijn wensenlijstje en dan zorgen andere mensen wel voor me. Nou, dat is natuurlijk een houding waar we ook aan moeten werken. Oké, dankjewel. Drie punten eigenlijk. We willen thuis blijven wonen of een ander huis, maar dan in de buurt. En een beetje dat laissez-faire van, nou ja, ik kan nu niks, dus ik zie het wel. En dan hoop ik maar dat het goed komt, Marijke. Wat heeft het toch, want dit is wel indrukwekkend en geeft ook de behoefte aan. Maar hoe zou je dat willen vertalen in de wensen voor de politiek? In ieder geval zorg dat je op de hoogte bent. Als politici, wat er in een wijk leeft, ga in gesprek met ouderen. Bevorder de doorstroming. Op het moment dat je een ouder is die zegt, ik heb een betaalbare woning, ik kan een betaalbare woning krijgen, dan is er ook weer een gezin wat kan verkassen. En dan is er ook, dat huis komt dan ook weer vrij voor vaak voor starten. Dus met huisvesting van ouderen, kun je eigenlijk drie generaties op weg helpen naar een betere, passende huisvesting. Ja. Wat een heel belangrijk probleem is, is financiën. Haal die financiële barrières zoveel mogelijk weg bij ouderen. Je kunt je huis wel verkopen, maar je kunt wel een ander huis kopen. Maar dat is een erg dure grap. Ook je huis, als je een nieuw huis hebt en je wil graag anders wonen, dan is de kans dat je een veel hogere huur moet gaan betalen, bijna een barrière. En dan zeker, wat er nu zeker speelt, is die gasprijs, hoe ouderen nu in paniek raken, omdat ze het gewoon niet kunnen betalen. Dus dat vind ik ook nog een ding. Ja. Naast het feit dat je als gemeente aan huur moet zorgen dat er voldoende huurhuizen zijn, besteed voor zover het kan ook aandacht aan de koophuizen. He, mensen willen graag grondgebonden wonen als het kan. Appartementen die net wat groter zijn. Of heel specifiek aan woongroepen of woonhokjes. Zorg dat ze er zijn, want dan kunnen mensen wat makkelijker doorstromen. Ja, nog één punt en dan even nog wat vragen uit de chat, Marijke. Had je nog een punt? Nou, ben duidelijk waar je het over hebt. Als ik bijvoorbeeld de krant opsla, dan wordt er gesproken over wonen voor ouderen. Maar wat bedoel je dan? Bedoel je dan dat je wonen voor dat het ook gaat over wonen voor zelfstandigen? Of gaat het over wonen met zorg? Of gaat het over groepswonen? Of gaat het over verpleeghuiszorg? Met de ouderen wordt vaak alles op één hoop gegooid. Ben daar genuanceerd in. Oké, dankjewel. Marijke, voordat ik naar Theo ga, er zijn een paar vragen.
van de aanwezigen? Ja. Even kijken. Zijn er verschillen per gemeente of zijn de wensen nogal universeel? De wensen zijn wel redelijk universeel. Wij hebben met mensen gesproken uit de hele provincie Utrecht. Ja. We kunnen niet zeggen het is daar slechter of beter. Maar het is een plaatje wat eigenlijk redelijk uniform is uit de hele provincie. En als ik de literatuur bekijk, dan zie ik dat het wel een uniform beeld is van Nederland. Oké, dankjewel. Dankjewel. Vraag van Leni van Leeuwen. Zijn er ook al contacten met de AMBO, andere oudere organisaties? Zeker. Ja. En die hebben ook een inbreng in... Ja. En daar gaan we ook de contacten verder nog mee uitbreiden om juist ook de flyer verschillende gemeenten onder de aandacht te brengen. Want zij kunnen daar een positieve bijdrage aan leveren. Oké, prachtig. Dankjewel. Tot slot René van Wijk uit Baren. Nieuwe woonhofjes, mooi. Is ook populair aan het worden. Hoe groot moeten en mogen die... woonplekken zijn voor ouderen, zelfstandige oudere woonplekken? Ja, daar heb ik geen uitspraak over. Dat zou ik lokaal willen zien en ga in gesprek met ouderen in uw gemeente. Want die kunnen daarin, want het ligt natuurlijk heel aan hoe groot is, hoeveel mogelijkheden zijn er, wat speelt daar allemaal. Dus ga in gesprek met ouderen. Dan kom je daaruit. Dankjewel. Jitta of Theo, willen jullie hier nog iets aan toevoegen? Nee. Nee? Ik zou nog wel graag iets willen zeggen. Ik denk dat het heel belangrijk is dat iedere gemeente, en sommige gemeentes hebben dat ook al, dat iedere gemeente iemand heeft die zich specifiek bezighoudt met het thema, met het seniorenbeleid, laat ik het zo maar zeggen. De gemeentes die dat al hebben, die varen daar denk ik ook wel bij. Dus, en voor de gemeentes die dat niet hebben, is dat misschien toch een goede zaak om dat wel aan te stellen. Ja, in Veenendaal is dat bijvoorbeeld Scott de Boer. Scott komt straks nog aan bod, maar vaart Veenendaal er al wel bij de aanstelling van jou? Ja, goedemorgen. Ja, dat hoop ik wel natuurlijk. En dat denk ik ook wel. Volgens mij hebben we afgelopen jaren al goede stappen gezet. En ik denk dat het goed is om die stappen na de pauze nader toe te lichten. Ja, maar jij bent niet de man van de ouderenzorg. Is dat misschien ook een term die we niet moeten bezigen? Nou, je ziet dat de doelgroep aan zich groter wordt. Maar ik denk dat je het wel in de volle breedte moet bekijken. En ook wat ik jullie straks wil vertellen is ook dat... wij onder andere ook voor onze woonzorganalyse en het uitvoeringsprogramma Wonen ook wel echt in de volle breedte kijken. Dus ouderen ja, ouderenzorg ook, maar ook gehandicaptenzorg, geestelijke gezondheidszorg. Dus wel echt in de volle breedte. Dankjewel. Scott, we spreken je straks nog. Dank je. Theo. Theo, jij zei al, ik zet mij ook met name ook in voor de oudere migranten. Wat kun jij vertellen over die woonbehoeften of over de knelpunten die zij tegenkomen? Zijn die anders dan autochtone ouderen? Nou ja, er is een verschil natuurlijk. Bij migranten ouderen speelt vaak ook een armoede. Dat ze een onvolledige AOW. En dat als ze zeg maar door die kostendelersnorm kunnen ze bijvoorbeeld vaak geen... familieleden in huis hebben die hun kunnen ondersteunen. Dus ze zijn dan genoodzaakt om dan zelfstandig te blijven wonen met alle financiële problemen die erbij zitten. Dus wonen is voor ook migranten, ouderen is ook heel erg belangrijk, maar ze worden daarin natuurlijk ook al gehinderd door die financiële problemen en ook de armoede die daar om het heen leeft. Dus het zou dan ook goed zijn om dat die ouderen ook, dat werd net ook al gezegd, in gesprek gaat met die ouderen. Want vaak zijn ze vaak een vergeten groep. Hè. Ze zijn moeilijk om te bereiken. En er speelt natuurlijk ook wel een beetje een taalprobleem. Maar je zou echt, om te weten wat er leeft, moet je
echt op in gesprek gaan. En proberen ook zeg maar de problemen boven tafel te krijgen. Want vaak weten ze soms ook niet hoe de regelingen lopen en of ze gebruik kunnen maken van verschillende regelingen voor wonen, zorg en welzijn. En dat moet aan hen verteld worden. En vaak spelen de kinderen natuurlijk ook wel een grote rol. Maar ja, het zou ook beter zijn als ze bijvoorbeeld ook specifiek mensen daarop aangesteld worden. Om die kwetsbare doelgroepen beter te helpen. Ja, Oké, dankjewel Theo. Het onderstreept het verhaal van Marijke, maar je geeft aan in deze doelgroep, als we dan zo graag willen dat ze allemaal zelfstandig blijven wonen, dan is er echt wel aandacht nodig voor meerdere punten, met name armoede, onbekendheid met regelingen, helemaal duidelijk. Er is een vraag, doe even... Even kijken hoor. Eén vraagje voor jou, Theo. Is er ook een onderzoek waar blijkt dat bij migranten ouderen andere problematiek speelt? Dus iets wat we nog na kunnen slaan? Ja, er zijn al in de loop der jaren verschillende onderzoeken geweest. Maar ik kan er niet zo gauw één noemen. Maar die zijn er wel. En het is eigenlijk wel algemeen bekend hoe de problematiek bij migranten ouderen in elkaar zit. Ja, oké, dankjewel. Dus er is genoeg te vinden. Wellicht aardig, ik heb jullie website niet helemaal doorgespit. Als daar nog niet iets op staat daarover, misschien aardig om daar wat rapport op te zetten, Theo? Of staat dat er al? Ja, je kan naar de website van NOOM, netwerknoom.nl. En daar staat heel veel informatie over de laatste onderzoeken en projecten en van alles en de thema's waar NOOM zich op richt. Oké, nou mooie duidelijke aanwijzing denk ik. Dankjewel. Ja. Marijke Jitta, nog een laatste hartekreet of woord. We spreken je straks dan nog, maar Marijke? Zorg dat je goed op de hoogte bent wat er in de gemeente speelt en durf bij te sturen op het gebied van wonen. Dankjewel, durf bij te sturen. Ook is het buiten de lijntjes kleuren. Oké, ook al is het buiten lijntje. Dankjewel. Jitta? Ja, ik zie in de chat nog een vraag. Richt je vooral op de kwetsbare inwoners. Niet alle ouderen zijn kwetsbaar, dat is zeker waar. Maar wat ik er straks ook al zei. Bouwen, als je gaat bouwen is dat niet morgen klaar. Je bouwt voor de toekomst. En dat zou ik toch graag willen meegeven. De toekomst ziet er nog veel erger uit dan dat we nu kennen. Want de mensen die nu 70 zijn, die zijn over 15 jaar 85 plus. En dan hebben ze wel echt, dan komen er ook veel meer problemen met betrekking tot zorg om de hoek kijken. Dus je moet nu gaan nadenken hoe je de grote groep die nu zelfstandig nog thuis woont en het prima heeft, hoe je die kan helpen om, ook als ze 50-plusser zijn, om nog kwaliteit van leven te hebben. En daar is wonen echt de basis van. Dat wil ik graag nog wel meegeven, ook als reactie op vraag uit de chat. Oké, ontzettend bedankt Jitta. Er komt al van alles los in de chat. Dat is heel mooi. En ik beloof u dat ik er echt op terugkom. Dat we aan het eind van deze bijeenkomst, dus rond 11 uur, al deze reflectie mee kunnen nemen in ons panelgesprek. Dus dat komt aan de orde. Mag ik Jitta en Marijke en Theo heel veel succes wensen in de werkgroep Wonen van het NUZO. En dank jullie wel voor de inbreng nu. Misschien hebben jullie straks nog een reflectie, dus schrijf lekker mee. Dan geef ik nu graag het woord aan Hans Adriani. Misschien wel Hans, als ik Hans mag zeggen, wethouder te Nieuwegein. Is het toch aardig om op één chatbericht meteen te reageren? Spontaan en daarna je vraag, je praatje te doen, moeten de bejaardenhuizen niet gewoon terugkomen? Hans Adriani. Ja, dat is een prikkelende vraag. En zeker als je bejaardentehuizen zegt, dan zou mijn antwoord nee zijn. Want de tijd dat je, als je 65 werd, naar zo'n instituut moest, waar je dan op een kamertje van 13 vierkante meter het moment van je overlijden moest afwachten, die zijn we gelukkig wel heel erg
ver hebben we die achter ons gelaten. Dus laten we dat niet doen. Maar tegelijkertijd moeten we wel wat doen. En hoe mooi dat VNG Utrecht en nu zo dit thema vanochtend hebben op de agenda hebben gezet, want er is wel wat aan de hand. En ik wil dat aan de hand van een paar cijfers toch even met u delen. En als het goed is, gaat Erik die dan nu tonen. Want we hebben vanuit de Taskforce Wonen en Zorg voor heel Nederland en dus ook voor de provincie Utrecht even op een rijtje gezet. Hoe ziet die ontwikkeling er de komende 20 jaar nou uit? Kijk, daar zie ik wat komen. Ik hoop dat het leesbaar is. De woonzorgopgave in de provincie Utrecht. En daar staan vaak chocoladeletters over in de krant inderdaad, maar het is ook echt zo. Tussen nu en 2040 gaat het aantal 75-plussers verdubbelen. En dat komt deels door de demografie, hè, door de babyboom, zeg maar, en deels ook door de dubbele vergrijzing. Er worden niet alleen steeds meer mensen oud, maar mensen worden ook steeds ouder. En dat betekent dat je een opgave hebt in de zorg, maar zeker ook in wonen. Want als je die cijfers afzet tegen wat we nu in Utrecht beschikbaar hebben aan geschikte woningen voor ouderen, en dat zie je een beetje rechts op het plaatje, dan zie je dat het aantal woningen wat daarvoor geschikt is, bij lange na niet genoeg is om die groei van het aantal ouderen op te kunnen vangen. Dan speelt er daarnaast nog van alles rond de arbeidsmarkt, verpleegkundige, mantelzorg. Dus het is een heel complex geheel. Maar het begint eigenlijk wel, is mijn overtuiging, met waar kun je wonen, zodat je uit de voeten kan, kunt, zo lang mogelijk zelfstandig kunt blijven en ook goede zorg en ondersteuning kunt krijgen. Nou, misschien dat we dit plaatje weer weg kunnen doen, dan kunnen we elkaar ook weer zien. Het is deelbaar, het kan misschien ook verspreid worden onder de aanwezigen. Dit vraagstuk is de aanleiding geweest voor de vorming van de Taskforce Wonen en Zorg, een samenwerking tussen de Vereniging Nederlandse Gemeenten, EDES, de koepel van woningcorporaties, Actis, de koepel van zorginstellingen, de ministeries van Binnenlandse Zaken en VWS. En sinds vorige maand ook ZN, Zorgverzekeraars Nederland, waarmee we ook de zorgverzekeraars en ook de zorgkantoren aan tafel hebben in onze taskforce. En eigenlijk is onze oproep heel simpel. Zorg dat in iedere gemeente, in alle 352 gemeentes, een goede analyse gemaakt wordt van wat komt er nou op ons af. Lopik is geen Nieuwegein, Nieuwegein is geen Amersfoort. De bevolkingssamenstelling is anders, de demografie is anders, het woningbestand is anders, de sociale infrastructuur is anders. Dus begin met lokaal te kijken, wat komt er op ons af? En confronteer dat met zowel het woningbestand als de zorg, het zorgaanbod wat je hebt in de gemeente. En gebruik dat om heel duidelijk als gemeentebestuur en zeker ook als gemeenteraad te formuleren. En wat wil ik dan? Want ik denk dat de mensen van het nu zo in het vorige blokje helemaal gelijk hadden. Het begint echt met het plannen van goede woningen. Nou, u weet allemaal, de afgelopen jaren is het devies van het kabinet geweest bouwen, bouwen, bouwen. Maar als je niet de goede woningen bouwt, dan is straks alle bouwgrond op en dan hebben we niet de woningen gebouwd die voor ouderen en voor andere mensen die wonen en zorg nodig hebben noodzakelijk moeten zijn. En het helpt echt om heel gearticuleerd te zeggen wat je wil als gemeente in zo'n woonzorgvisie. En even om daar gevoel bij te krijgen. Eerder dit jaar is er op landelijk niveau gezegd, we gaan 1 miljoen woningen bouwen in de komende 10 jaar. En we weten ook dat er ongeveer 100.000 woningen bij moeten in het thema wonen en zorg. Dat betekent dat vanaf vandaag, van iedere 10 woningen die er opgeleverd worden, er 1 geschikt moet zijn voor wonen en zorg. En dat gaat niet vanzelf, want ontwikkelaars en beleggers en woningcorporaties hebben toch de neiging om iets te bouwen waar nu behoefte aan is, wat ze aan veel verschillende doelgroepen kunnen wegzetten.
en waardoor dan misschien iets uitkomt wat voor wonen en zorg niet helemaal geschikt is. En dat is ook logisch, want het is iets ingewikkelder, je moet er iets beter over nadenken, de woningen zijn misschien iets duurder in de bouw. Je moet wat met gemeenschappelijke ruimtes voor ontmoeting of voor zorgpost en wie gaat dat dan betalen. Dus er zijn veel ingewikkelde vraagstukken en toch, we zullen het moeten doen. En dat begint bij een gemeenteraad die zegt, en dit is ook wat we belangrijk vinden. En nog even op een opmerking van René, volgens mij uit de chat eerder terug te komen. Die zei, in 2045 is de piek van ouderen weg. Mm-hmm. En dan moeten die woningen weer voor andere mensen geschikt zijn. Dat is een misverstand. We hebben dat ook laten doorrekenen hoe dat ook als je verder kijkt gaat. En dan zie je dat we richting 2040 niet naar een piek gaan, die omhoog gaat en dan weer omlaag. Maar we zitten echt op een helling naar een nieuw plateau. En zeker tot 2060, 2070 blijft die omvang van het aantal ouderen blijft aanwezig. Dus het begint met een goede analyse, gevolgd door een goede woonzorgvisie. En eigenlijk als je met corporaties praat, als je met beleggers praat, als je met zorginstellingen of welzijnsinstellingen praat, dan zeggen die allemaal, gemeente, neem daar in de regie. Het is eigenlijk een taak die nergens belegd is, maar iedereen vraagt, gemeente, neem de regie. En wij kunnen dat ook als gemeente. Want we hebben al het instrument van de prestatieafspraken, zoals we dat ieder jaar met de woningcorporaties moeten maken. We zitten voor een deel aan de knoppen bij de zorginkoop vanuit onze rol in de WMO. Wat we nog niet kunnen is sturen op de WLZ, de Wet Langdurige Zorg en de Zorgverzekering. Maar ook daarvoor geldt, als je als gemeente een heldere visie hebt over wat je wil, dan is de kans groter dat de zorgverzekeraar ook bij je aan tafel komt. Want het vraagstuk wat we agenderen vandaag over wonen en zorg speelt even hard in de verpleeghuiszorg. Ook daar zijn enorme wachtlijsten aan ontstaan, er zijn grote tekorten. En verpleeghuiszorg en wonen en zorg, ik zeg altijd, het zijn communicerende vaten en concurrerende ruimteclaims. Hoe succesvoller je bent op het thema wonen en zorg, hoe minder de druk op de verpleeghuizen zal zijn. En daarmee is het dus ook van belang voor het zorgkantoor om te zorgen dat gemeentes daar goed op acteren. Want gemeentes waar dat niet gebeurt, die zullen langere wachtlijsten hebben op de verpleeghuiscapaciteit. Het lijkt heel simpel, doen we het samen. Betrek ook de ouderen uit je eigen omgeving, uit je eigen gemeente erbij om te kijken wat de woonwijzen zijn. En toch zien we dat zowel binnen het gemeentehuis als daarbuiten die werelden behoorlijk verkokerd zijn. Als een initiatiefnemer die een heel mooi plan heeft voor een geclusterd woonvorm, een knarrelhof of een dagelijks leven concept, naar de gemeente belt en zegt ik heb een ruimtelijk initiatief, dan zal die niet vaak iemand aan de telefoon krijgen die op zijn netvlies heeft dat wonen en zorg echt belangrijk is. Dat je daar maar iets mee moet willen. Ik herinner me toen ik net wethouder was en zowel wonen als de WMO in mijn portefeuille had. En ik wilde iets met dit thema en ik nodigde mijn beleidsambtenaar wonen en mijn beleidsambtenaar WMO uit om daarover te spreken. Toen moesten ze zich aan mijn tafel voorstellen. Ze kenden elkaar niet. Dat is gelukkig in heel veel gemeentes inmiddels minder. Maar de vanzelfsprekende samenwerking is er nog lang niet altijd. En dan zijn mensen zoals Scott, die straks aan het werk komt, echt heel belangrijk. Maar die verkokering die is niet alleen binnen het gemeentehuis zo. Het is eigenlijk ook buiten het gemeentehuis zo, in de echte wereld, zeg maar. Corporaties, beleggers, zorginstellingen, ze vinden elkaar niet makkelijk. En zelfs op ministerieel niveau, Binnenlandse Zaken, Wonen, VWS, Zorg, moeten ze eigenlijk iedere maand opnieuw uitvinden dat het een goed idee is als ze wat vaker met elkaar praten. Dus ja, mijn oproep zou zijn, zet als gemeente een stap naar voren. Maak duidelijk wat je wil. Maak dat ook als gemeenteraad duidelijk. En we zitten nu natuurlijk op een heel mooi moment, want iedereen is bezig met zijn verkiezingsprogramma's.
En zorg dus ook dat het daar een plek in krijgt. Zodat als er niet in de gemeente nu al van alles loopt, nou, dat dat in ieder geval vanaf maart 2022 echt het belangrijkste speerpunt van het beleid van de nieuwe colleges wordt. Nou, dankjewel Hans voor je heldere oproep, denk ik. Martijn Beek, ik was even toch benieuwd naar jou. Misschien heel kort even naar jullie aanpak, die demografische oproep, hè, van breng alles goed in beeld. Wie je bevolking is, zet het af tegen je bestand en wat je nodig hebt. Kun je daar iets over vertellen in Veenendaal? Ja, dat kan. En dat kan Scott inderdaad ook aanvullen als dat nodig is. En ik zag hem ook al voorbij komen. Het is eigenlijk precies zoals Hans Adriani ook aangeeft. Hè, van het is echt plaatsgebonden. Dus het gaat echt om hoe is jouw demografische samenstelling. Veenendaal heeft relatief veel jongeren. Hè, en daar zien we nu juist de groep ouderen stijgen. Waar wonen ze? Wat zijn hun wensen? Maar we hebben ook een onderzoek gedaan, daar komen we zo meteen in het tweede deel nog even op terug. Het is juist inderdaad goed om daar te kijken, ook te kijken waar zitten jouw functies, welke gebieden zitten de zorg, de huisarts, de gezondheidscentra, maar ook de winkels en het openbaar vervoer dichtbij en hoe centreer je daaromheen dan ook de kansen voor ouderenhuisvesting. Oké, dus dat is goed in beeld gebracht bij jullie. En hoe logisch was het voor jullie al om met het zorgkantoor te werken? Want Hans zegt ook, ja, dat is niet altijd, denk ik, een logische partner zo op het oog. Nee, en dan heb je aan Veenendaal een mooie, want we hebben een andere zorgverzekeraar die de grootste partner is dan degene die ons zorgkantoor is. Dus dat is een extra uitdaging. We zitten zowel met Mensis als met Zilveren Kruis. Nou, daar zien we gelukkig wel, ook landelijk gebeurt dat een en ander rond preventie, hè, en de preventieakkoorden, dat daar de zorgkantoren en de zorgverzekeraars meer in beeld komen. Maar dat is inderdaad geen automatisme. Geen automatisme, nee. Oké, dankjewel. Ik kijk even in de chat of er iets dringends is voor nu. Anders neem ik het mee naar straks. Eens even kijken. Ouderen willen graag in de buurt wonen. Nou, ik zie wat mooie ideeën. Misschien, Hans, is het ook aardig om even iets over Nieuwegein te vertellen. Ja, dan sluit ik wel even aan bij die laatste opmerking die je maakte. Ouderen willen graag in de buurt wonen. Dat is ook heel erg zo, hè? En laat ik vooropstellen, niet iedere oudere wil verhuizen. Er zijn ook heel veel mensen die heel goed uit de voeten kunnen in hun eigen huis. En dat mag ook. Maar er zijn ook ouderen die wel willen verhuizen. Die wel die 5 ton willen betalen om kleiner te gaan wonen. Ze bestaan echt. En daar moet je dus wel goed aanbod voor hebben. En de grootste belemmering is mijn ervaring voor ouderen om die stap te zetten. Naast gedoe, geld, verhuizing, spullen opruimen, is het vertrek uit de eigen buurt. Want dat loopje wat je al kent naar het gemeentehuis, die buurvrouw waar je goed contact mee hebt, de huisarts waar je al jaren op kunt vertrouwen, daar wil je eigenlijk wel bij blijven. En dat betekent dat als je voor ouderen gaat bouwen, dat het echt acupunctuur in de wijk is. Hè? Dus zoek naar plekjes. En in Nieuwegein hebben we dat gedaan met zorgcirkels. Rondom clusters van voorzieningen, winkels, gezondheidscentra, hebben we cirkels van 400 meter getrokken, rollator afstand. En als je binnen zo'n cirkel iets wil als initiatiefnemer, projectontwikkelaar, belegger, dan kom je eerst bij mij aan tafel om uit te leggen hoe dat initiatief gaat bijdragen aan wonen en zorg. En dan proberen we ook altijd afspraken te maken dat mensen uit de wijk voor zo'n initiatief ook voorrang krijgen. Ik ben een socialist, dus ik hou van iedereen. Maar als het gaat om ouderhuisvesting, durf ik hardop te zeggen eigen volk eerst. Omdat we uit onderzoek ook weten dat als je heel gericht in de buurt bouwt voor ouderen en ook de toewijzing daarop afstemt, dat je verhuisketen daarachter, dus het aantal verhuizingen wat je op gang brengt door die eerste ene verhuizing, dat die bijna 2 keer zo lang wordt. En daarmee, en dat is misschien ook nog goed om te zeggen, is het vraagstuk van wonen en zorg voor ouderen niet een extra probleem bovenop die wooncrisis die we toch al hebben. Maar het is een onderdeel van de oplossing. Want als je dit goed doet, komt er uiteindelijk in die hele keten voor heel veel jonge gezinnen, komt er ook wel ruimte beschikbaar. Dankjewel Hans. Kijk even, dank je ook nog voor de tip over de taskforce. Website staat in de chat. Misschien Jan Overweg, wethouder te Houten. Hij chat, bij de wat grotere projecten kun je ook een aantal ouderen tegelijk laten verhuizen.
Je neemt dan ook een deel van je netwerk mee. Is niet makkelijk, maar de moeite waard. Jan, zet je schrap voor straks misschien even ook in beeld te komen, maar Hans, kan je vast reageren? Ja, ik denk dat dat waar is, maar ook daarvoor is mijn beeld, wat de meeste mensen toch zeggen, maar wel in de eigen buurt. Ik denk dat ook voor Houten geldt, dat als je in het oude dorp woont, dat je dan uiteindelijk liever niet naar Castellum gaat, om het maar even heel plat te zeggen. En soms is het ook wel, hè, niet iedereen heeft wat dat betreft dezelfde waarde. Maar ik kom over het algemeen hele blije mensen tegen als ze in staat zijn om mensen in hun eigen buurt de kans te geven naar een mooie nieuwe seniorenwoning door te verhuizen. Dankjewel. Martijn, in Veenendaal, hoe gaat het met het doorlaten stromen? Ja, ik hoor in het verhaal van Hans mijn collega wonen, die het altijd over een treintje heeft wat je op gang moet zien te krijgen, dat hij mooi doorschuift. Dat proberen wij ook. Ik zag net in de chat inderdaad voorbij komen. Kun je iets met de vergunningverlening? Nou, daar niet volgens mij. Maar juist vooral aan de voorkant in de contracten die je afsluit met ontwikkelaars kan je natuurlijk wel iets. Daar zit mijn collega ook bovenop. En wij hebben inderdaad een project gehad waar we een aantal, een echtparen, hebben één op één met maatwerk samen met de woningbouw redelijk in de eigen wijk hebben geprobeerd zover te krijgen dat zij naar een nieuw complex gingen, waar dus tegelijkertijd ook meerdere nieuwe mensen kwamen uit hetzelfde gebied, zoveel mogelijk. En dat heeft inderdaad geholpen. Dan moet je inderdaad wel, nou, werd net al gezegd, tegen de grenzen van wat kan aan creatief zijn. Maar in goed overleg met de woningbouw hebben we daar inderdaad, de bedoeling was 12 en volgens mij zijn er uiteindelijk zelfs meerdere echtpaar geworden die doorgeschoven zijn en daar dus inderdaad ook weer eensgezinswoningen daarmee vrij zijn gekomen. En zij wonen dicht bij voorzieningen, het cirkeltje van Hans ook, dat proberen wij ook. En dicht bij het OV, dus dat was winst voor iedereen uiteindelijk, maar wel inderdaad prikken en maatwerk. Prikken en maatwerk, dankjewel. Ik wil Erik vragen om te proberen om Jan Overweg erin te halen. Jan, ben jij nog paraat? Kunnen we je even zien? Jan Overweg, wethouder te Houten. Volgens mij kun je in ieder geval praten. Hoor je mij? Ja, we horen je, Jan. Welkom. Ja. Vertel okay. Over aantal ouderen tegelijk laten verhuizen. Het klonk alsof je er al wat mee had gedaan. Ja, dat klopt. Overigens wel met Hans eens dat ouderen het liefst in eigen omgeving willen blijven wonen. Maar dat lukt niet altijd, omdat die vaak al flink volgebouwd is. We hebben inmiddels 3 groepen ouders, ouderen moet ik zeggen, die met elkaar graag op een plek willen wonen en dan wel in Houten. Het is lastig om dat te doen, hè, want de groep is divers samengesteld, deels betaalde woningen en deels ook huurwoningen, onder de liberalisatiegrens. En dan vecht van de gemeente heel veel om dat voor elkaar te krijgen. Hè, want hoe ga je om met wachtlijsten, hè, hoe ga je om met anderen die daar misschien ook willen wonen? Maar daarmee kun je wel ouderen faciliteren om met elkaar naar een nieuwe plek toe te gaan. Dus wij hebben de ambitie om dat te gaan doen. Bij 1 gaat het waarschijnlijk ook lukken. Maar het is wel de moeite waard om daarin te investeren. Want dan breng je inderdaad, zoals Martijn al zei, dat treintje op gang. Hè? Want die ouderen gaan uit een groot huis. Daar kunnen weer gezinnen in. En de status laat weer een woning vrij voor eventueel helemaal nieuwe status. Dus dat is wel een mooie beweging, maar lastig. En volgens mij vraagt dat veel van de gemeente. En dat is misschien wel iets, het punt wat ik wil gaan maken, ook voor de gemeente Houten, dat we als gemeente daar niet op ingericht zijn. Hè? Want wij zijn inderdaad verkokend werken we, dat wordt wel steeds beter. Maar iemand die begrijpt wat zo'n groep wil en hem ook door alle procedures heen leidt, daar zijn we als gemeente nog niet goed genoeg in. Dankjewel. Dankjewel Jan. Fijn dat je dit nog even met ons wilt delen vanuit Houten. Wij natuurlijk wel treinstations hebben, dat helpt ook wel Hans. Zeker, hebben we 2, ja. Ja, ja, vinger op de zere plek Elisabeth. Oh, okay. Terug maar naar de ouderhuisvesting. Je bent ook lid van de Landelijke VNG-commissie op dit vlak. Ja. Kun je daar nog iets over vertellen voordat wij gaan pauzeren en misschien nog een laatste oproep doen? Ja, het grappige is dat je zelfs bij de VNG eigenlijk die verkokering terugziet. Want ik mag dan in de commissie ruimte, wonen, mobiliteit zitten. En we hebben een andere commissie binnen de VNG die heet Zorg, Jeugd en Onderwijs.
En dan zie je ook dat zo'n thema wonen en zorg weer precies tussen die twee commissies inplopt. En ook daar geldt, en eigenlijk geldt dat op alle niveaus, je moet het echt even organiseren dat je die verbinding met elkaar legt. Dus ja, mooier kan ik het niet maken. Mooier kan je het niet maken, dankjewel Hans. Misschien kunnen we met Kati of Ketty, ik weet niet hoe ik je naam uitspreek, eruit. Dus kan Ketty erin om echt naar de pauze te gaan, omdat je een mooi voorbeeld had. Kati, ik weet even niet jouw Venselaar, beleidsmedewerker, beleidsadviseur samenleving in wijk bij Duurstede. Ketty, ga je gang? Ketty, ja. Ketty, pardon. Als het goed is, horen jullie mij nu? Ja, zeker. Wij hebben in wijk al eerder door bureau Atrivé een onderzoek laten doen naar de toekomstige behoefte aan wonen met zorg voor diverse kwetsbare groepen. Dus dat is al een hele mooie onderlegger voor onze nieuwe woonvisie waar we nu aan werken. Maar via het expertise-team hebben we een zeer deskundige mevrouw bij ons binnen kunnen halen voor een aantal uur. Die ons heeft geholpen met het ontwikkelen van stakeholdersbijeenkomsten. Met corporaties, gemeenten, maar ook zorginstellingen en private bouwontwikkelaars. Om met elkaar te praten van wat voor kaders kunnen we nou opstellen om wonen met zorg te gaan bevorderen in wijk bij Duurstede. En daaruit bleek dat ook particuliere bouwers heel erg goed mee willen denken, daar ook heel gemotiveerd in zijn. Dus dat betekent dat als wij weer gaan bouwen, dat we een goede basis hebben en alle partijen hebben elkaar weer gesproken. Dus ik denk dat dat echt wel heel erg gaat helpen de komende jaren. Wow, dankjewel. Wat een mooi voorbeeld, Ketty. Hans, tot slot, de taskforce vermag dus wel iets. Je denkt, ik ben best wel eens wat sceptisch over taskforces. Het klinkt stoer, maar wat hebben we eraan? Wat kopen we ervoor? Maar dit zijn toch hele mooie ervaringen. Ja, en heel fijn dat Kati even het expertise-team ook onder de aandacht brengt. Want dat is een van de dingen waarbij we ook kunnen helpen. Hè, door te zeggen van ja, waar moet je dan beginnen? Want het is echt een ingewikkeld thema hoor, wonen en zorg. Het is echt een veelkoppig monster. Ja. En we hebben een mooi team via de RVO van mensen die echt deskundig zijn. En die gemeentes kunnen vragen om te komen helpen. Wordt voor volgens mij 2/3 gesubsidieerd. Dus je hoeft maar een heel klein bedragje zelf bij te betalen. Ze nemen niet het werk van je over. Je moet het zelf doen. Maar ze zijn wel heel goed in het met je meedenken in hoe doe je dat dan? Hoe breng je die partijen bij elkaar? Hoe zorg je dat je de goede informatie op tafel krijgt? Dus dank om dat nog even onder de aandacht te kunnen brengen. En hoe neem je de regie? Want dat was ook een belangrijke oproep. Dankjewel Hans Adriani. Hartstikke fijn dat je er even was, wethouder en landelijke petten op dit vlak, wat denk ik hartstikke fijn is en ook ten goede komt aan de gemeente in de provincie Utrecht. Dankjewel voor delen van je verhaal. Ik stel voor dat we even gaan pauzeren. We zien elkaar over 10 minuten terug. Het is nu 10:18, uiterlijk 10:30 weer beginnen. Dan horen we meer van Martijn Beek en Scott de Boer uit Veenendaal. En kunnen we daarna nog even in gesprek. Jullie hebben nu allemaal gemerkt dat het mogelijk is om in de uitzending te komen. Weliswaar niet in beeld, maar echt ook wel even mee te praten. Dus daar is straks echt ruimte voor. Tot zo dan. Welkom terug allemaal. Volgens mij kunnen we langzaam gaan beginnen. Want tot 10:45, en als het heel enerverend wordt allemaal, kunnen we nog ietsje langer doorgaan. Maar in principe tot 10:45 hebben we een gesprek met Martijn Beek en Scott de Boer uit Veenendaal. En daarna is er volop ruimte voor reflectie, gesprek, vragen. En is het ook aardig om de mensen die al gechat hebben ook nog even aan het woord te laten. Dus schroom niet om via de chat van u te laten horen. Mooie voorbeelden, vragen, meningen, alles is welkom. Martijn Beek en Scott de Boer, fijn dat jullie er zijn. Scott de Boer, ik begin even met jou. Jij bent WWZ-regisseur in Veenendaal, wonen, welzijn, zorg. Om maar te beginnen, wat doe je eigenlijk? Ja, dankjewel. Inderdaad, WWZ-regisseur. Misschien wel even goed om kort te vertellen dat de gemeente Veenendaal sinds 2018 de functie WWZ-regisseur heeft. Daar zal Martijn, denk ik, straks jullie wat meer over vertellen. En ik die functie sinds 2020 invul en per dit jaar fulltime.
En we hebben ook eind vorig jaar als gemeente gelukkig besloten om WWZ door te zetten voor de komende jaren. Dus ik denk dat dat een hele positieve ontwikkeling is. Ja, wat is WWZ? Ja, om het... Wat doe jij? Ja, wat doe WWZ? Ja. Dat weten we. Maar wat doe je? Ja, wat doe ik? Ja, ambtelijk natuurlijk, op ambtelijk niveau. Verantwoordelijk voor de verbinding tussen wonen, welzijn en zorg. Net zoals net ook aangegeven werden. Dat kunnen werelden op zich zijn. Dat zie je ook wel. Domeinen die steeds meer met elkaar moeten samenwerken, maar dat nog niet van nature makkelijk doen en elkaar makkelijk vinden. En dan helpt het gewoon, dan ben je zeg maar het smeermiddel of de smeerolie om verbinding te maken. We hebben in Veenendaal ervoor gekozen om mij dus en mijn functie onder te brengen bij het fysiek domein, maar wel heel erg met de blik ook richting het sociaal domein. En wat ik zelf heel erg leuk vind is dat je enerzijds intern bezig bent, maar veel belangrijker echt in gesprek bent. Hè, de dialoog voeren met externe partijen, maar ook met bewoners. Dus ook echt gewoon om te horen van wat speelt en leeft er nou bij organisaties rondom thema's die daarmee te maken hebben. En wat hebben bewoners nou nodig? En wat hebben zij voor goede ideeën? En hoe kunnen we dat nou laten landen, ook in ons beleid, maar ook mede mogelijk maken als gemeente? Ik had net ook even mee zitten schrijven. Er waren een paar punten waar ik heel kort op wou reageren. Ja, zeker. Ik begrijp dat we straks nog wel wat dieper op de functie ingaan. Ik hoorde inderdaad net Hans zeggen, partijen kijken inderdaad naar de gemeente voor regie. Nou, dat merken we in Veenendaal ook. Er is ontzettend veel gaande. Hè? Thema's of domeinen, professionele werelden op zich. Maar om het allemaal bij elkaar te brengen, wordt echt wel die gemeentelijke regierol en ook faciliterende rol wel ook heel erg gewaardeerd. Wat ik inderdaad ook terecht hoorde was, maar was ook Hans die dat zei, als mensen of organisaties met een woonzorginitiatief bellen naar de gemeente, wie krijgen ze dan aan de lijn? Ik ben heel blij dat in Veenendaal, en ik ga ervan uit dat ze mij aan de lijn krijgen, en dat ze daarmee ook iemand hebben die raad weet met het telefoontje en dat verder kan brengen. Ondanks dat het soms best complex is. Ja, die vraag van bejaardenhuizen vond ik ook wel heel grappig, die in de chat gesteld werd. Daar sluit ik me aan bij de woorden van Hans, maar wat ik ook wel meegeven was dat we in Veenendaal een woonwensenonderzoek hebben uitgevoerd. Dat heeft nog mijn voorganger als WWZ-regisseur gedaan. En daar komen gewoon hele interessante punten naar voren. En een van die punten is dat 70% van de inwoners in Veenendaal in de eigen woning oud wil worden. Nou ja, zo simpel is het. Dan weet je in ieder geval waar je aan toe bent. En maar liefst 90% geeft aan dat ze heel tevreden zijn met hun woning en woonomgeving. En wat ik net al even kort toelichtte, maar nu ook nog wel even bij stil wil staan, is dat ik echt denk dat WWZ in de volle breedte nog meer kan opleveren dan alleen sec naar een specifieke doelgroep te kijken. Eén is inderdaad doorstroming, wat al genoemd is. Op het moment dat je ouderen die willen of moeten verhuizen naar een geschikte woning kan laten doorstromen, dan zie je dat er dus ruimte ontstaat in de woningmarkt voor starters en gezinnen. Ik vond de overlap tussen zorg en medicijnen ook nog wel even goed om te benoemen. Je ziet dat bij de ouderenzorg, hè, mensen met bijvoorbeeld psychogeriatrische aandoeningen, dat die heel goed expertise kunnen gebruiken van bijvoorbeeld zorgaanbieders vanuit de geestelijke gezondheidszorg. Maar dat bijvoorbeeld binnen de gehandicaptenzorg en geestelijke gezondheidszorg, die doelgroepen daar weer ouder worden, somatische klachten krijgen en juist heel goed expertise vanuit oudere zorgaanbieders kunnen gebruiken. Dus dat bij elkaar brengen, nou, dat is ook iets wat ik als WWZ-regisseur doe, dus dat is wel een mooie. En inderdaad... Ja, laatste? Ja, de laatste was inderdaad gemeente en zorgkantoor. Dat zijn inderdaad communicerende vaten en onderdeel van diezelfde medaille. Waarin je ziet gemeente met de ondersteuning, vooral in de eigen woning. Zorgkantoor, intramuraal, maar ook volledig pakket thuis. En je ziet die wereld van de WMO en de WLZ daar elkaar heel mooi raken. En je moet inderdaad de juiste woonproducten op de juiste plek bouwen. Kijk, ja, dat klinkt mooi. Dat is een heel mooi uitgangspunt. Jan Overvecht vroeg nog even, ik leg hem bij jou neer, Scott. Dat onderzoek, 70% van hun eigen woning blijven wonen, misschien nog wel meer. Is dat ook maar meteen uitgangspunt van beleid? Nee, zou ik zeggen, het is niet meteen uitgangspunt van beleid. Want je hebt enerzijds ook wensdenken. En anderzijds de doelgroep die misschien denkt van het kan wel, maar het kan uiteindelijk niet.
Maar ik denk dat in de basis de wens om in je eigen woning zelfstandig oud te worden, dat dat wel uitgangspunt voor beleid is. Oké, dankjewel voor je beantwoording. Martijn Beek, ben jij dan ook maar gelijk WWZ-wethouder? Nee, dat ben ik niet. We zien natuurlijk door het land heen dat het inderdaad, in Hans zei er ook wat over, natuurlijk soms wat verspreid is. Ik heb wel welzijn en zorg, maar niet wonen in portefeuille. Nee. Dus daar stemmen wij in het college over af. En ook tussen ons is Scott dan soms de smeerolie die hij al benoemde. Dus dat is hartstikke mooi. En waarom heb je gekozen voor, nou ja, voor Scott, maar voor een WWZ-regisseur? Ja, waarom hebben we ervoor gekozen? Scott gaf net al even mooi aan. We hebben in 2018 zijn we ermee begonnen. En we juist ook, de meeste gemeenten staan voor wat financiële keuzes. Maar gezien de toekomst hebben we gezegd, nee, dit willen we echt structureel inbedden. We hebben ook wat een en ander geleerd, want we hebben een bepaalde periode gehad dat wat ook meerdere mensen versnipperd was. Maar dan raakt het ook echt gelijk versnipperd, even los van dat iedereen natuurlijk wel zijn best deed. Maar dan moesten eigenlijk die mensen ook weer gaan afstemmen. Dan maak je weer een extra laag. Dus we hebben gezegd, we willen het graag behouden en één persoon. En dat is nu Scott. Ja, en wat denk ik belangrijk is, en dat kwam ook al wel in de voorbeelden langs, dat we zien dat er eigenlijk overal steeds meer domeinoverstijgend gewerkt moet worden. We zien bij beschermd wonen bijvoorbeeld de beweging naar beschermd thuis. Nou, dat zegt het al. We halen de mensen weer de stad in, zal ik maar zeggen, heel kort door de bocht. Maar dat betekent ook dat je dan met de omgeving weer rekening moet houden. Zeker bij ouderen is het ook het lange zelfstandig thuiswonen, wat een duidelijke beweging is, die vraagt om ook welzijn en zorg daarmee te verbinden. En misschien een mooi praktisch voorbeeld. We hebben bij ons een buurt, het Franse Gat. Dat is voor Veenendaalse begrippen, zal ik maar even zeggen, een vrij oude buurt. En die moet gerenoveerd, deels gesloopt. Nou, dat vraagt heel veel, ook achter de voordeur. Dus daar is juist ook in dit geval de voorganger van Scott al mee begonnen als regisseur, om daar ook een soort regierol te hebben in die wijk. Ook een wijkhuis geopend waar dan spreker gedraaid werd, waar de woningbouw ook bij zit. Maar ook gesprekken zijn geweest met aanbieders. Van wat zien die nou, wat verwachten die? Hoe gaan we toewerken naar die renovatie? Nou, daar is zo'n oliemannetje, zal ik dan maar even zeggen, zeer behulpzaam bij. Dankjewel. Om even meteen, want er zijn veel raadsleden aanwezig, naar hun rol te gaan. In hoeverre word je aangejaagd of gecorrigeerd of geïnspireerd door de raad op dit vlak? Jazeker, het hangt natuurlijk ook heel erg om welke raadsleden pakken welke onderwerpen. Nou, sociaal domein in de brede zin van het woord heeft natuurlijk ieders aandacht gezien alle ontwikkelingen op dit moment. En wat we vooral ook zien is dat dan weer op doelgroepen zit daarbinnen. Want hij kwam al even voorbij ook in de overzicht van Hans' presentatie. We hebben natuurlijk ook te maken met de mantelzorgers. We hebben ook te maken met de informele zorg, vrijwilligersorganisaties, waar de druk hoog komt te liggen. Ik doe het even uit mijn hoofd, maar volgens mij stond in het overzichtje net dat we de komende jaren naar nog maar 1 op de 14, of nou in ieder geval het aantal mantelzorgers per persoon echt drastisch gaat dalen. Dus dat soort dingen vragen juist ook aandacht voor de raad. En dat hangt natuurlijk weer samen, want dat gaat vooral over welzijn, deel zorg, maar hangt ook weer samen met dat wonen. Mm-hmm, ja, maar goed, wat voor punten zou jij misschien als raadslid zijnde echt pakken om je wethouder te prikken? Nou, waar we nu inderdaad geprikt worden, want dan zie je een dubbele beweging, is inderdaad van wat zijn we nou aan het bouwen en voor wie? Dat wordt in ieder geval bij ons ook door de raadsleden scherp gevolgd. Op een gegeven moment weer een mooi project, in dit geval voor mensen met een beperking. Maar dat toch gezegd werd, de vingerafdruk, deden we dat ook al niet daar? En welke doelgroepen moeten we nog meer bedienen en hoe doen we dat? En daar hebben we zelfs een aparte raadsbijeenkomst gehad vorige week toevallig. Met het thema wonen. Daar heeft Scott ook het een en ander verteld, ook over de analyse. Maar dan is dat ook de harde kant van de cijfers, de urgenties. Hè. Dat is natuurlijk ook nog altijd een spannende. Statushouders komen er nu grotendeels weer bij, ook door de situatie in Afghanistan. Dus de hele complexiteit van het wonen en voor wie wonen, voor wie bouwen we nou, daar zijn raadsleden wel echt alert op. Oké, dankjewel. En waar is Martijn Beek dan met name mee bezig? Dat vraag ik omdat jij ook lid bent van de NUZO-raad. Ja. Betekent dat dat je zegt, nou, aan de ene kant zien we het breed voor kwetsbare groepen bouwen, als we even bij het thema weer teruggaan. Of zeg je, nou, ik wil toch wel die focus bij die oudere huisvesting inderdaad leggen, vanwege... Ja, nee, mijn specifieke focus, wat ik elke keer als aandachtspunt heb, dat is het lang naar zelfstandig thuiswonen. Dat is ook waar het NUZO natuurlijk onderzoek naar heeft gedaan en alert op is.
En overigens ook, ik zag ook wat collega's, waar de GGD heeft dat ook als pijler binnen het beleid. Want dat is een mooi bruggetje. Het is natuurlijk ook vooral de gezondheidskant waar ik op let. En die gezondheidskant hangt ook weer samen met waar woon ik, hoe prettig is mijn woonomgeving. Want dat maakt ook die 70% van Scott die graag in de eigen omgeving wil blijven wonen. Die is fijn, die kennen we. Dus hoe gaan we daar met z'n allen mee om? Oké, dankjewel. Dat is jouw focus met name als wethouder. Behalve dat je iedereen natuurlijk graag wilt bedienen. Dat is ook weer zo. Even nog, we moeten visies maken bij gemeentes. Het is niet anders, beleidsstukken enzovoort. Hoe komt een en ander terug in omgevingsvisie? Wat zou je daar als raadslid in kunnen doen? Of in een woonvisie, woonzorganalyse? Martijn eerst en dan Scott. Ja, nee, dan doe ik het hoog over. Dat is de omgevingsvisie. En daarna kan Scott mooi inzoomen op de uitvoeringskant. Nou in Veenendaal hebben we dat in ieder geval gedaan. De omgevingsvisie. We hebben gisteren omgevingsplan deel 1 al vastgesteld. Dus we zitten al een laagje dieper. We gaan aardig door. Maar we hebben, zeker ook met input van NUZO, maar ook GGD, de omgevingsvisie vastgesteld met drie rode draden. Dat zijn duurzaamheid en veiligheid. Maar de derde ben ik zelf heel blij mee, namelijk gezondheid. En daar zit ook die link weer. Hè? Want dat zit soms in hele kleine dingen. Als hoe zorg je bijvoorbeeld met bankjes dat ouderen van hun woning goed in het centrum kunnen komen. En ook weer terug. Dus met een rustplek. Dat is een belangrijke. En we zijn ook bezig, voor degene die het wellicht kennen, het bosprincipe. Dat is bewegen, ontmoeten, sporten en spelen. Dus elke keer bij de inrichting van de openbare ruimte, de fysieke kant, moeten we ook kijken naar de gezondheidskant. Hè. Hoe stimuleren we mensen om elkaar te ontmoeten en ook te bewegen. Dat is dus ook een onderdeel voor ouderen, hè, om ook geestelijk, maar ook fysiek gezond te blijven. Nou, dat wordt allemaal concreter in die woonzorganalyse en die uitvoeringsagenda. Dus dat is een mooi bruggetje. Mooi, dankjewel Martijn. Scott, woonzorganalyse, is dat jouw in jouw pakket? En ik vroeg me af, hebben ouderen daaraan bijgedragen, over meegepraat, meebeslist? Vertel. Ja, goede vraag. De woonzorganalyse die wij hebben uitgevoerd, daar zijn we begin van het jaar mee begonnen. Dus even, dat is wat anders dan het onderzoek wat je net noemde? Van de woonwensen? Ja. Ja, nee, laat ik het even duidelijk maken. Woonwensenonderzoek onder ouderen. We hebben 2000 ouderen benaderd en meer dan 1000 gereageerd. Dus dat was een grote responspercentage. Zie je echt dat dit thema dus leeft. En uit het woonwensenonderzoek waren de cijfers naar voren gekomen die ik net noemde. Ja. In aanvulling op Martijn, wat ook nog wel mooi is om op te noemen. In de omgevingsvisie hebben we dus echt vastgelegd. Alle nieuwe woningen die we in Veenendaal gaan bouwen zijn levensloopgeschikt. En rondom centra of voorzieningen, en de cirkeltjes die Hans ook al omschreef, worden zorggeschikt. Nou zijn levensloopgeschikte woningen eigenlijk gewone, normale, reguliere woningen die je relatief makkelijk kan aanpassen zodat er een zorg- of hulpvraag bij komt kijken. En zorggeschikte woningen, daar gaan we echt wel een stuk verder in. Maar goed, dan wil je weten waar moet je dan, waar moet je ze bouwen? Nou, dat staat in de omgevingsvisie, maar ook met name wat voor type. En daar zijn we dus mee bezig in de woonzorganalyse. Daarin hebben we dus, zoals Hans ook aangaf, echt gekeken naar Veenendaal, demografische opbouw. Hoeveel hebben we nodig, et cetera. Van welk producttype, et cetera. Om dat uiteindelijk op de juiste plaats voor de juiste doelgroep te realiseren. Om ook die doorstromingsbeweging goed in gang te krijgen, zoals we net al aangaven. Ja. En daar voeren we dus continu de dialoog over. En ik denk dat dat dan een paar dingen zijn van waar ben je allemaal nu mee bezig. Ja, nu de dialoog voeren. Dus het is nu ook tijd om, en dat noemen we in Veenendaal, het platform vitaal en zelfstandig ouder worden. Om dus de ouderen daar weer bij te gaan betrekken. Als eigenlijk voortbordurend punt op de woonwensenonderzoek. Ja, kun je iets vertellen over dat platform? Wie zitten erin? Wat is de power die ze kunnen hebben? En hoezeer zitten de ouderen daarin met hoeveel power? Nou. Ja, nou dat is een hele goeie. Daar zitten ouderen in. Dat draait juist om ouderen. Ik denk dat andere gemeenten dat beeld misschien ook wel herkennen. Het blijft natuurlijk altijd moeilijk om doelgroepen of personen te benaderen en erbij te betrekken. We zetten er ook echt wel in dat we niet de usual suspects aan tafel hebben zitten, maar echt in de volle breedte gaan. Mm-hmm. Nou goed, elk goed begin moet ergens beginnen. Dus je ziet nu dat we langzaam aan het verschuiven zijn van de standaard
belangenorganisaties op lokaal niveau, zij het een KBO, PCOB, et cetera, gewoon een adviescommissie waarin veel ouderen zitten, naar echt wie kent allemaal ouderen en echt de netwerken in de wijk verder ontrafelen. En die mensen ook aan tafel zien te krijgen, ja. Ja, aan tafel is één ding, zorgen dat er ook echt wat gebeurt met de inbreng, is twee. Ja. Ja, nou ja, dat is een goeie. Het leuke is dat we op dit moment bezig zijn, voor mij alle gemeenten zijn er wel mee bezig, maar wij dus ook, met het uitvoeringsprogramma Wonen. Als onze variant binnen de omgevingsvisie op een woonzorgvisie. En daarin wordt het thema wonen en zorg dus heel nadrukkelijk opgenomen. En wordt dus ook de input die we al vanuit onder andere platform Vitaal en Zelfstandig ouder worden gehoord hebben ook meegenomen. En wat we nog binnenkort te horen gaan krijgen. Dankjewel Scott. Ik weet dat er is ook een bestuurlijk netwerk. Martijn, zit jij daar dan in? Of en zitten daar dan toch ook wel weer ook ouderen in? Hoe werkt dat? Hoe zit dat in elkaar? Ja, er zijn denk ik een aantal overleggen. Ik denk dat degene die jij bedoelt, daar zit mijn collega Wonen in. Maar bij ons is die in de Food Valley georganiseerd. Maar er zijn er een aantal, hè. Ook vanuit de U10 denk ik is er een dergelijk overleg, U16. Daar zit iets breder bij ons en er zit ook bijvoorbeeld anders wonen in, hè, dus voor doelgroepen die moeilijker te plaatsen zijn. Maar juist ook daar wordt gesproken over dat treintje wat al eerder voorbij kwam, letterlijk en figuurlijk. Om te kijken van waar ga je nou bouwen en voor wie. Maar volgens mij hebben we sowieso natuurlijk met z'n allen een enorme woonopgave. Ja, dat zeker. Maar er is ook nog een stedelijk netwerk of hebben jullie dat nu al genoemd? Ik kan daar nog wel wat over toelichten. Dat is een, onze regierol nemend, met name op managementniveau bij professionele aanbieders. De coöperatie, het veenswelzijn, het welzijnswerk en de zorgaanbieders. Die hebben we nu dus ook allemaal, om het maar even in de metafoor te zeggen, aan tafel. En je ziet dat we de afgelopen jaren was het vooral elkaar leren kennen en aftasten. Nou, inmiddels kennen ze elkaar, ze weten elkaar ook te vinden. Dus je ziet nu dat met dat vertrouwen wat er ook is, echt wel doorgepakt kan worden en de stap gemaakt kan worden naar het vormen en opzoeken van samenwerking. Dat zit met name op het stuk wat ik net al aangaf, van waar overlappen nou die doelgroepen en die zorgbehoeften ook daartussen. Dus echt op MT-niveau meer professionele overleg naast het overleg wat we met bewoners doen. Met partners, ook partners en andere participatie. Wilde je wat zeggen, Martijn? Ja. Ik had nog wel een volgende vraag, maar ga je gang. Als we zo mooi aan het afpellen zijn, ik zag er ook een vraag over in de chat of in ieder geval een punt voorbij komen. Nog iets smaller hebben we natuurlijk ook de overleg met de woningbouwvereniging inderdaad. En daar zit dat zeker een aandachtspunt, maar er speelt ook een WWZ-regisseur een belangrijke rol in. Die prestatieafspraak zitten vaak ook weer op het fysieke, de inrichting, veiligheid. En juist ook daarom op zorg afspraken te maken, dus over welke woningen, draaicirkels in de woningen, et cetera. Hoe daar naartoe gewerkt worden, is het juist ook belangrijk om dat zorg- en welzijnaspect ook bij de woningbouwverenigingen en bij de prestatieafspraken in te brengen. Dus daar kan een raad zich, maar ook een wethouder vooral natuurlijk ook zijn vinger voor opsteken. Ja, precies. Perfect, dankjewel. Ik wil toch nog heel even naar de centen, want ik vond het zo mooi klinken in die omgevingsvisie. We zijn zelfs al naar het omgevingsplan. Maar daarin staat dat alle woningen, als ik het goed heb gehoord, alle woningen levensloopbestendig. Denk ik, nou, dat kost toch een aardige duit misschien. Dus mooi dat de Raad het heeft vastgesteld, maar is het uitvoerbaar? Ja, dat is zeker uitvoerbaar. Is het volgerekend al, Martijn? Nee, volgens mij, dan kijk Scott ook even aan, dat is volgens mij niet doorgerekend, maar dat is gewoon meer ook cultuur en gedrag, hè, dat je met gezamenlijk afspreekt dat het gebeurt. Kleine kanttekening is bijvoorbeeld bij sociale woningbouw, dat het ook wel in de woning moet passen. We willen graag ook studio's voor starters, we willen ook één kamer of twee kamer, kleinere appartementen. Nou, daar kan je dat niet altijd in passen, maar het zit in vrij simpele dingen. En nou ja, in dit geval hebben we gelukkig ook de tijd mee dat ontwikkelaars ook graag willen bouwen. Dus we zijn ook wel genegen om mee te werken aan de eisen die we stellen. Dus dat is wel ook het voordeel van deze tijd in krapte. Maar het is ook een soort mindset en je ziet ook wel dat ontwikkelaars daar steeds meer bijna ook gewoon verwachten dat we dat vragen. Oh, even kijken of ik het snap voordat we doorgaan. Ja. Er is krapte. Mensen, jij wilt toch vooral heel graag dat er gebouwd wordt, Martijn? Ja, en de ontwikkelaars willen graag bouwen, want die kunnen die huizen verkopen. Ja, snap ik. Maar jij ook heel graag. Dus wat heb je te wensen als gemeente?
Nou, als de wens, hè, dat is dat juist op de rekening gehouden wordt, hè, dat die woningen levensloopbestendig zijn. Hè, dus dat het makkelijk aan te passen is, maar ook weer terug te schakelen is. Want die vraag zag ik ook. En er werd al wat door Hans terecht wat gecorrigeerd. Maar je wil op een gegeven moment ook weer, als er geen ouderen meer wonen, weer makkelijk bijvoorbeeld jonge gezinnen daar kunnen plaatsen. Nou, die levensloopbestendigheid, die wil je er graag inbrengen. Maar ook vooral een cirkel. Dus niet jong naar oud, maar ook weer terug naar jong. Dankjewel. Ik zit er maar te wijzen, zelfs online. Ik doe nog jullie allebei één keer aan het woord en daarna gaan we de groep erbij halen. Scott, ja? Ga je gang? Ja, nee, ik wou nog één korte toevoeging doen. Levensloopgeschikte woningen zijn in de regel gewone woningen die inderdaad ruim genoeg zijn om de aanpassingen te doen die nodig zijn. En zorggeschikte woningen zijn inderdaad woningen waar we een stap verder gaan. En die zorggeschikte woningen moeten conform onze omgevingsvisie rondom die centra en voorzieningen komen. Hey, dankjewel. Ja. Martijn, tot slot komt een nieuw college straks. Ik weet niet of je weer van de partij zult zijn. Maar wat zouden we wat jou betreft in moeten om... Nou, er zit misschien al een mooie waarborg in de omgevingsvisie. Maar dat is vooral voor jullie zelf wat meer moreel bindend. Maar wat zou er in dat collegeakkoord moeten voor jou om echt iets te borgen? Ja, nou, of ik van de partij ben. Ik ben van een partij, maar de partij is natuurlijk nog even afwachten. Maar dat gaan we merken. Nou, misschien, want ik, we hebben natuurlijk ook een stukje voorbesproken. Ben ik daar ook nog even over na gaan denken. En wat ik nog even in het gesprek, wat voorbij kwam, maar nog niet echt geraakt is. Wat ook wel in het stuk van de NUZO ook zit, is een stukje bewustwording. Hoe gaan we nou ook, en ik zag hem ook in de chat weer voorbij komen, hoe gaan we nou zorgen dat ouderen ook bewust zijn van wat er aan gaat komen? Hè? Als je fysiek gezond bent, mentaal gezond bent, dan kijk je ook niet altijd al te ver. Of dan denk je, nou, dat komt wel als het komt. Maar stel dat je inderdaad toch dementie krijgt. Ook natuurlijk iets waar we in de komende toekomst steeds meer rekening mee moeten houden. Wees nou voorbereid of zorg dat je weet wat je kan doen als. Ook een onderwerp vanuit gezondheid natuurlijk. Ook weer bij de GGD. Ook bij de NUZO. Maar vooral ook, denk ik, hoe ga je nou inzetten op die bewustwording? Een aantal gemeentes hebben ook wel echt de huisbezoeken, hè, bij 65 of 70 plus. Nou, dan kan je ook juist op wonen heel veel informatie verschaffen. Dus ik denk dat we daar echt in moeten zien te borgen. Hoe zorgen we nou dat we activiteiten kunnen ontwikkelen om aan die bewustwording te werken? Oh, mooi, mooi, dankjewel, dankjewel. Ja, want het klinkt alsof jullie eigenlijk in de stenen, in de combinatie met zorg, eigenlijk al een heel mooi frame hebben staan. Maar we moeten ook de mensen meekrijgen natuurlijk in de trein. Als het ware. Dankjewel, dankjewel. Ik kijk graag naar de chat en ook naar de drie mensen van het NUZO. Hoe zullen we het gaan doen? Zal ik Marijke, Theo en Jitta voor het laatst bewaren? Is dat een idee? Dus pen nog even mee. Dan loop ik even de chat. Ja, ik zie hier, ik meld het toch maar even. Misschien kijkt niet iedereen naar de chat. Er komen allerlei mooie linkjes voorbij in de chat. Die komen in het verslag naar u toe. Dus dat is mooi, al mijn mooie tips in ieder geval. Ik was even benieuwd naar de datingsite van Betsy de Keizer. Betsy, ben je er nog en wil je dat even toelichten? Dat is een mooi idee. En jullie kunnen eventueel die digitale handjes opsteken als je ook aan het woord wilt. Maar Betsy? We zien je een mooie foto van je. En misschien nog unmuten. Ja, je staat nog op mute, Betsy. Zo. Ga je gang. Ja, omdat mensen heel graag in de eigen woning willen wonen, is het best een goed idee, en ik heb het niet van mezelf, maar ik las het ergens, dat je een datingsite zou kunnen doen, dat ook mensen die eigenlijk nog niet, ze willen wel, maar nog, het is nog niet zo erg opportun, nu al aan gaan geven, en dat moet de gemeente wel even stimuleren, leuk verhaal erbij, van ga eens aangeven welke woning je hebt en waar je eigenlijk dan naartoe zou wonen, zou willen. In gemeentes heb je heel vaak dat een wijk bestaat uit diverse soorten woningen, zowel in de huursector als in de koopsector. Ik denk dat er heel veel verhuisbewegingen op gang zouden komen als mensen denken, ach, zou die woning wat voor mij zijn? En een gezin dat in een te kleine woning, die komt dan in de woning van de aanbieder. Nou, ook elkaar ontmoeten en verbinden, dat zit er allemaal in. Het lijkt me leuk. Experiment als gemeente dat die zouden uitproberen in bepaalde wijken. Ik las ook, die wijken moeten wel zo'n 2500 inwoners of huizen hebben. Precies weet ik het niet, maar ik dacht, ik laat het brengen toch even naar voren. Luister om dat verhuizen in de eigen wijk te stimuleren. Dank je. Ja? Dat was het. Dat was het. Dankjewel, Betsy de Keizer.
Ik kijk toch even naar Marijke. Marijke, zou dit iets zijn? Want je begon zo mooi met een voorbeeld van een dame die zich aangesproken voelde en daar heel naar van kan worden. Ja, Betsy, ik wil het niet gelijk onderuit halen, excuus daarvoor, maar ik bedenk wel, straks krijg je het verwijt, jouw huis heb je nog niet opgegeven voor de lijst. Maar het lijkt me een mooi instrument hoor, Betsy. Maar Marijke? Nou ja, ik denk dat ieder experiment waarmee mensen, waarbij ouderen in een passende huisvesting komen, de moeite waard zijn om nader te onderzoeken of uit te proberen. Ja, en zou zoiets kunnen werken? Misschien Martijn of Scott? Dankjewel. Ja, misschien dat Scott hem aan kan vullen, maar wat mij gelijk hier naar boven komt, is dat we ook het principe van woningruil kennen. Hè? Dat kennen we eigenlijk voor alle leeftijden. Dat je aan kan geven dat je juist naar een grotere of een kleinere woning wil. En hier zeggen we eigenlijk van, nou, geef daar een beetje sjeu aan. Hè? Probeer dat wat mooier en interessanter te maken, ook specifiek op die doelgroep. Dus ik denk dat we vanuit wat we al kennen vanuit woningruil, hier best wel experimenten dat plusje zouden op kunnen maken. Ja, mooi. Betsy, toch nog even, heb je er voorbeelden van? Ga je gang, Betsy. Je staat nog op mute. Ja, ik denk dat het een nieuwe vorm is. We moeten natuurlijk ook kijken dat we ook nieuwe dingen toevoegen. Dating sites voor senioren zijn vaak aan de orde. En dit is een leuke manier, maar ook verbinden. Want ook al wordt het niks, dan toch hebben ze contacten gemaakt. Er zit wat beweging in zo'n wijk. En niet geschoten is altijd mis. Dit lijkt me juist het schieten waard. Mooi, mooi. Dankjewel, Betsy. Heel goed. Ja, Marijke? Ik denk dat je in ieder geval ook een heel goed idee. Als je alle bureaucratie en de financiën daarover goed regelt. Kijk, stel ik woon in een huis. En ik zou naar een ander huis willen. En ik doe dat via een datingsite. Dat moet meteen de huurkost omhoog gaan. Of zorg dat, dat de financiële drempels in ieder geval geschrekt zijn. Oké, dankjewel, dankjewel. Dat is goed op inzetten. Betsy nog even? Ja, het zou ook zo kunnen zijn dat mensen in een koopwoning denken, nou, ik wil mijn huis wel voor een wat lagere prijs verkopen, als ik ook voor een redelijke prijs iets nieuws kan kopen, waardoor mijn woonlasten, als ik ouder word, ook lager worden. Want dat wordt aspect wordt wel eens vergeten. Ga je een nieuw huis kopen, krijg je een nieuwe hypotheek met een lagere rente, dus je woonlasten kunnen ook lager worden. Maar dat wordt wel eens, vind ik, iets te weinig belicht. Oké, dankjewel Betsy voor je bijdrage. Hartstikke fijn. Elisabeth, je hebt meerdere chats gestuurd. Dus aardig om jou even ook aan het woord te laten. Volgens mij is Elisabeth de vrede koppeld. Ja, goeiedag. Ja, ik denk dat ik geprobeerd heb om een beetje mijn opmerkingen die ik zo hier en daar had, in te voeren. Mijn ervaring in Utrechtse Heuvelrug is met de commissie Wonen, dat het ontzettend ingewikkeld is om als ouderen inderdaad goed de vinger te krijgen achter wat er allemaal is. En dat is over toewijzing, dat is over het verschil toch wat er is en wat heel veel op één hoop wordt gegooid bij wat er vanuit de corporaties kan of niet kan. En op de particuliere woningmarkt. En ik wil inderdaad toch heel graag benadrukken, juist dat aspect van ouderen moeten zich gewoon toch veel bewuster worden zelf ook van wat er op hen afkomt. En dat ze zelf daar gewoon over na moeten denken. Dat daar actief op geacteerd moet worden. En alles en iedereen die dat kunnen gaan doen, is denk ik heel waardevol. Heel waardevol. Dat is een beetje mijn opmerking voor jou, nu, denk ik. Hartstikke fijn, dankjewel. Hans, Adriane stak zijn hand op net tijdens deze inbreng van Elisabeth de Vrede. Ja, dat is een heel goed punt wat Elisabeth maakt. Want we hebben de woningmarkt wel heel erg ingewikkeld gemaakt. Hè? Met de sociale huurwoningen en de vrije sector huurwoningen en de koopwoningen. En voor alle soorten woningen is een ander loketje en er zijn er andere regels. Het is echt een weerwar van regels en regelingen en een enorme zoektocht. En naast zo'n WWZ-regisseur zoals ze in Veenendaal hebben, is
echt een ja, hoe je het noemt, maakt niet zoveel uit, een wooncoach, een verhuisconsulent, noem het zoals je het hebben wil. Maar iemand waar je terecht kan, die je helpt de weg te wijzen in wat er allemaal kan en moet in als je wil verhuizen. En waar je dan wel voor in aanmerking komt en waar je dan niet voor in aanmerking komt, dat helpt echt ontzettend. Niet alleen binnen de sociale sector, maar eigenlijk door alle woningsegmenten heen. Oké, dankjewel, dankjewel. Dat helpt ontzettend. Mag ik daar nog wat op aanvullen? Zeker. Ik denk dat er over het algemeen, althans dat is toch mijn indruk, bij de sociale sector meer aandacht is. En omdat er ook denk ik meer mogelijk is om regisserend, sturend dat daar dingen voor te doen voor bepaalde doelgroepen. Maar dat in de particuliere woningmarkt dat gewoon eigenlijk nog ontzettend ingewikkeld is. En ik me ook kan voorstellen dat dat politiek ook nog best heel ingewikkeld kan wezen. Hoe wil je het inderdaad overlaten aan de vrije markt? Mijn ervaring en mijn beeld is dat dat lastig is. Bouwers zijn heel conservatief, is mijn indruk en ervaring ook. En die particuliere markt, daar zal gewoon ook meer aan gedaan moeten worden. En ik heb al eerder ook een opmerking gemaakt over de duurzaamheid van aanpasbaar wonen. Op zijn minst en liefst levensloopbestendig. Dankjewel. Ik bedank ook voor die chat, heb ik inderdaad ook gezien. Maar ik wil toch even aan de wethouders vragen. Hoe krijgen jullie nu, want we hadden het al even over met Martijn, toch die private sector echt goed erbij bij deze opgave? Ik hoor het ook graag van Martijn, maar Hans? Ja, misschien een aardige anekdote. Van een paar jaar geleden in mijn stad in Nieuwegein, waar we op een oude schoollocatie een uitvraag gingen doen voor vrije sector huurwoningen. En toen zei ik tegen mijn projectleider van, die valt binnen een zorgcirkel, dus ik wil deze plattegronden en ik wil voorrang voor mensen uit de wijk en ik wil een andere huurinkomenstoets. Ik had zo'n rijtje van wensen. Die projectleider zei tegen me van, Hans, je weet toch dat dit is vrije sector, hè? Dat is geen corporatiewoning, daar gaan we helemaal niet over. En toen zei ik, maar we kunnen het toch wel vragen. En dat bleek inderdaad te lukken, want uiteindelijk het werd een project van ASR. En die hebben bijna alles wat ik op mijn wensenlijstje had, hebben ze ook gedaan. En wat daar heel erg in helpt, en het zou echt nog wel een tip zijn die ik aan iedereen zou willen meegeven. Wij zijn gewend als gemeentes en zo hebben onze planologen ook opgeleid om met ontwikkelaars te praten. Die ontwikkelaar die komt, die maakt iets moois en dan gaat hij weer weg. En dan uiteindelijk komt daar een belegger achteraan. En zeker de institutionele beleggers hebben ook echt wel oog voor de maatschappelijke opgaven die gemeenten hebben. Maar we moeten ze wel even leren kennen nog. En dat zou nog wel een tip zijn. Steek ook die handen uit naar de beleggers die uiteindelijk de eigenaar van die vrije sectorwoningen worden. Dankjewel Hans. Martijn? Ja, los van wat ik eerder heb aangegeven, of het laatste stukje van Hans, is denk ik goed om aan te geven dat ook in Veendam zien we dat er echt wel een aantal ontwikkelaars zijn, ook wel weer met de mensen daarachter, die echt wel voor dat maatschappelijk verantwoord ondernemen ook gaan, ook voor verantwoord bouwen, bijvoorbeeld ook op duurzaamheidsgebied. En die ook echt wel, als je het vraagt, want je moet wel gewoon het gesprek over aangaan, echt wel bereid zijn om daarin mee te denken. En misschien moet je dan als gemeente op een ander stukje weer wat geven, maar het blijft uiteraard altijd geven en nemen in het totale plaatje. Maar er is echt wel de bereidheid, zie ik in ieder geval, zeker bij lokale aannemers, om daar gewoon gezamenlijk mee aan de slag te gaan. Maar wel vragen. Wel vragen. Oké, dankjewel Martijn. Ik was nog even benieuwd, Scott, voordat ik naar de drie mensen van de werkgroep Wonen van nu zou gaan. Kun je een paar dingen, heel onbescheiden maar, vertellen? Wat heeft het opgeleverd dat jij die touwtjes allemaal bij elkaar bracht? Kun je een paar concrete dingen, resultaten noemen? Ja, dat is natuurlijk ook een gewetensvraag, hè? Van wat heeft je werk inmiddels opgeleverd? Eigenlijk heb ik die dingen net al wel kort benoemd, maar nog even resumerend. Dat type woningen nu in de omgevingsvisie staan wat we nodig hebben, dat is denk ik een hele belangrijke winst. Thema gezondheid in de volle breedte, met Martijn die ook het bosbeleid al net even toelichtte.
We hebben dus de woonzorganalyses, waarbij we echt die dialoog op het scherpst van de snede met de doelgroep professionals en bewoners kunnen voeren. Ja, dus we zijn onze regierol aan het pakken en daar ben ik wel heel trots op. En op het moment als nu partijen ons bellen, dat we ook een antwoord hebben in plaats van de zoektocht naar ja, wat willen we zelf eigenlijk? Dat we veel meer in de regisserende stand zitten. Dat, als ik onbescheiden mag zijn inderdaad, vinden we dat heel fijn. Past ook goed bij ons als gemeente natuurlijk. En doorkijken naar de toekomst, het uitvoeringsprogramma Wonen, waar we nu gewoon mee bezig zijn, waar gewoon straks heel duidelijk klip en klaar in staat wat er nodig is en hoe we dat denken te gaan realiseren. En daarin hebben we zeker alle stakeholders nodig, want dat kunnen we als gemeente niet alleen. Nee, mooi, dankjewel. Martijn, tot slot voor jou, althans een beetje tot slot al hoor. Niet iedere gemeente heeft een WWZ-regisseur, zeg je, dat is toch mijn gouden tip? Of kunnen gemeenten het ook op een andere manier aanpakken om te zorgen dat het goed bij elkaar komt en dat er wat van terecht komt? Ja, dat laatste is natuurlijk altijd belangrijk en fijn. Wat volgens mij vooral belangrijk, ik heb het woord al even tussendoor laten vallen, hè, cultuur en gedrag heeft ook mee te maken. Ik hoorde ook al wel voorbeelden, het mooie beeldende voorbeeld van Hans net van, ja, dan zet ik twee medewerkers bij elkaar en dan moeten ze elkaar nog voorstellen. Nou, dat is echt wel volgens mij bij veel gemeenten dat ook ondertussen wel verbeterd. Maar het is vooral hoe regel je dat men elkaar weet te vinden. Hè. Dat kan ook via een opgavemanager en dat zie je ook steeds vaker in de landen. Maar ik vind de WWZ-regisseur, dat is dan ook mooi het voorbeeld van Scott, is zowel naar buiten gezicht als intern. En ik denk dat de winst is. Want hoe kan je positioneren? Je moet altijd weer over mandaten en doorzettingsmachten goed nadenken. Maar ik denk vooral dat die wederkerigheid naar buiten en naar binnen, dat die heel belangrijk is. En de naam zegt het al. Hè? Dus volgens mij is dit wel gewoon een goed middel wat je kan inzetten om die drie domeinen goed te verbinden. Ja. En regisseur wordt regie, zit er mooi in. Ja. Oké, hartelijk dank. Theo, ik kan je voor de helft zien. Misschien kun je nog even je klep een beetje buigen. Dan ben ik benieuwd naar jouw reflectie. Of ja, reflectie. Ga je gang, Theo Papilaya. Oh, je staat nog op mute, Theo. We kunnen je nog niet horen, Theo. Althans, ik niet. Ja, nu wel? Nu wel, Theo. Dank. Oké. Nou, er is heel veel gepasseerd. En ik zou ook blij zijn als bijvoorbeeld in die omgevingsvisie en die woonzorganalyse ook echt daadwerkelijk aandacht is voor die kwetsbare ouderen. Ik lijk wel een roepen in de woestijn, maar ik zie dat vaak niet echt terugkomen in allerlei rapporten en verslagen. Mm-hmm. En er wordt vaak wel veel gezegd van, nou ja, er is aandacht voor, maar in concreto niet. Dus ik zou ook veel meer pleiten ook voor huisbezoeken, op de mensen afstappen en zo. En proberen ook er achter te komen wat hun woonwensen zijn en wat hun problemen zijn. Want het is wel een groep die zich vaak niet laat horen. Je moet ze eigenlijk zelf opzoeken ook. Ja, duidelijk. Duidelijke oproep nog even om daar echt je best voor te doen. Voor extra kwetsbaar. Dankjewel, Theo. Voordat ik naar de andere twee dames ga van Nuzo, begrijp ik dat Han Hartog vaak zijn hand heeft opgestoken digitaal en dat mij ontgaan is. Han, ben je er nog en wil je nog iets toevoegen in woord en misschien wel in beeld, als dat lukt. Han, ga je gang. Je staat nog op mute, Han. Ga je gang? Ja. Nee, nog niet. Nog steeds op mute. Even kijken of het gaat lukken, Han. Kun jij unmuten of Erik? Nee. Je staat nog steeds op mute. Nou, dan gaan we toch even naar de dames van het Nuzo. Want Han, jij blijft maar op mute staan. Dus dat is nog een technisch ding. Ik denk zeker te weten dat Erik het voor je gaat oplossen. Komen we zo bij je terug. Jitta Hogeduin, wat mag jouw reflectie zijn? Nou,
Ten eerste ben ik blij dat we goede voorbeelden hebben gehoord waarbij de regie wordt gepakt door de gemeente. En ik denk dat dat heel belangrijk is. Ten tweede denk ik dat de analyse een belangrijk iets is om het dicht bij de mensen te houden. Dat is ook gelukkig goed naar voren gekomen. Wat minder naar voren kwam, als ik naar mijn eigen situatie kijk. Ik heb tot mijn 68ste gewerkt en vooral gefocust op het werk. Wat ik ook leuk vond en goed vond. En daarna ging ik met pensioen en toen heb ik me gefocust op mijn eigen wijk. Om nog even te onderstrepen, ik ben op mijn eigen wijk in allerlei organisaties actief geworden. Juist ook om daar een netwerk in op te bouwen voor het geval dat ik dat nodig zou hebben. Dus het wonen voor mij in mijn eigen wijk is ontzettend belangrijk. En daarnaast zie ik, als ik naar mijn eigen straat kijk waar ik woon, daar is, ik schat ongeveer 40% van de mensen is nu al ouder dan 60. Die krijg je natuurlijk niet allemaal in die eigen wijk in nieuwe woningen terecht. Dus je zult ook moeten investeren in het aanpassen van bestaande woningen en ook investeren in, zeg maar, welzijn, zodat mensen elkaar gaan ontmoeten. Nou, en ten derde, het kwam wat laat aan de orde, maar ik ben het er helemaal mee eens dat ouderen ook zelf een eigen verantwoordelijkheid hebben. En dat we met elkaar toch ouderen ook zelf bewust moeten zijn. Wat komt er op ons af? Hoe gaat het eruit zien? En wat willen we en wat kunnen we doen? Dus we hebben een eigen verantwoordelijkheid, dat vind ik zeker ook. Maar laat ik eindigen met de regierol door de gemeente, die vind ik ongelooflijk belangrijk. Er kan veel meer en ik ben blij met de goede voorbeelden en ik hoop dat dat overal in de landen, maar zeker ook in onze eigen regio, dat die voorbeelden worden nageleefd. Oké, prachtig. Dankjewel Jitte. Meneer Van Wijk uit Baren, omdat u zich zo roerde op de chat met allemaal mooie vragen, geef ik u graag gewoon even het woord. Ik weet ook niet of u wat te melden heeft, maar wilt u toch een soort in het zonnetje zetten. Vertel. Ja, nog even unmuten. Bent u daar? Ja. Dank u wel. Nou, fijn voor de spontane reactie die ik van u krijg. Ja. Ik ben raadslid in Baren en hou me erg bezig met lange zelfstandig thuis. Dat is ook een professie van mij, dus dat mix ik een beetje. Ja. Vandaar mijn reacties. Hey, bent u er wat mee opgeschoten, meneer Van Wijk? Ja, zeker. Ik vond het erg interessant allemaal. Okay. En goede ideeën. En vooral de linkjes die spontaan naar voren komen zijn erg waardevol. Die heb ik allemaal gekopieerd in mijn OneNote aantekeningen. Kijk, perfect. Dank u wel. En nogmaals, de linkjes komen ook in het verslag. Ja. Hè? Ja. Dank u wel voor de uitnodiging. Ook bedankt. Succes, meneer Van Wijk, in de prachtige Baren. Marcel Van Wijk, kan ik u ook nog aan het woord laten? Wethouder te Vijf Herenland. Ik weet natuurlijk niet of u ook echt bereikbaar bent, Marcel Van Wijk, wethouder Vijf Herenlanden, ja. Want misschien is er iets moois te melden vanuit uw gemeente. Nee, bent niet. U bent er wel, maar u bent er niet. Jan, dan geef ik Jan Overweg de vraag nog even, voordat ik naar Marijke ga voor de afsluiting. Jan Overweg? Ja. Jan, kun je nog iets moois melden uit Houten? Want ik was zelf wel benieuwd, jullie zijn natuurlijk met die omgevingsvisie bezig geweest. En er waren wat mensen die zeiden, ja, maar we zijn nou bang dat we de woonwensen van de ouderen toch niet helemaal goed vertalen. Want straks komen zij 10 hoog in een flat terecht. En dat wil geen enkele oudere. Hoe moeilijk is het voor jullie om die woonwensen goed in beeld te krijgen, Jan? Dat was mijn vraag. Ja, dat is inderdaad een grote puzzel, Elisabeth. Kijk, wij zien in Houten dat we een andere populatie krijgen. En ik zie vandaag in de cijfers dat er eigenlijk voor heel Nederland geldt. Hè. We krijgen gewoon meer ouderen. Om die goed te kunnen huisvesten, heb je gewoon ook geschikte woningen voor ouderen nodig. En dat zijn toch vaak gelijkvloerse woningen. Nou, in een plaats als Houten is dat gewoon duur, dus kom je al heel snel op appartementen terecht. En de ervaringen leren van, zodra een ouder in een appartement woont, zeggen ze heel vaak, dat had ik 5 jaar eerder moeten doen. Maar hoe krijg je nou dat gedachtegoed goed bij de ouderen naar boven? Dat trekt ons wel en willen we ook verder over nadenken. Want alleen woonbehoefte ophalen, en daarom stel ik de vraag ook aan Veenendaal van, ja, 70% wil blijven wonen in de woning, dat geloof ik ook. Maar weten ze echt wat ze willen? Hè? Hebben ze ook het perspectief van, stel dat ik in een andere woning woon,
Is het daar dan minder wonen? Hè? Voel ik me daar minder op mijn gemak? En hoe is de woonbeleving dan? Dus dat is een punt die ik vandaag weer overhoud van. Hoe krijgen we, als het echt zo is dat mensen willen blijven wonen, dan moeten we daar zeker niet aan zitten. Maar ik denk dus dat ze niet weten van wat er nog meer is. Dat is één. Ja. Aardig om Martijn zo op te laten reageren nog. Ja. Ja. En twee, hè, jouw vraag is van hoe krijgen we uiteindelijk die woningen voor elkaar? Wij hebben nu twee onderzoeken gedaan, hè, van of we gaan verdichten, of we gaan toch nog een uitlegwijk maken. Dus in Houten komen eruit, denk ik, in de volgende verkiezingsperiode, want we hebben gewoon woningen nodig. Dat staat als een paal boven water. Oké, het moet gewoon gaan lukken, Jan. Ik wens je daarbij wel heel veel succes in Houten. Martijn, weten we wel wat we willen als we ouder worden? Nou, dat is volgens mij dat bewustwordingsvraagstuk, hè? Van weten we wat we willen. En ik heb alle vertrouwen dat Jan daar goed uitkomt in Houten. Maar het is wel de puzzel die hij benoemt. Wat volgens mij ook belangrijk is, en wanneer begin je met verleiden, zal ik maar zeggen. Wat we vaak ook zien is dat, als je mensen, ik zeg maar even heel onderbiedig, te laat verhuizen, hè, of verplaatst. Dat het ook heel slecht is voor mentale gezondheid bijvoorbeeld. Hè? Dat mensen gewoon niet meer aarden op die nieuwe plek. Omdat het ook moeilijker is om sociale contacten bijvoorbeeld aan te gaan. Mooi voorbeeld van Rita net. Hè? Van, doe dat nou op tijd. Want dan kan je het ook nog. Dus misschien moeten we ook wel eerder beginnen. Zelf ook. Hè? Mensen moeten zelf aan de ene kant eerder dat bewustzijn creëren. Maar wij kunnen ook helpen om eerder aan het bewustzijn te werken. En dan komt de derde tak van de WWZ-regisseur ook mooi naar voren. Dat is welzijn. Daar kan je bijvoorbeeld ook weer afspraken met je welzijnsorganisatie over maken. Hoe die die voorlichting en dat advies ook vorm gaan geven. Oh ja. Ja, mooi tip. Dankjewel Martijn. Dank. Wij gaan afsluiten bij Marijke. Dat doe ik althans graag met Marijke van Aert van de werkgroep Wonen van het NUZO. Wat een eer. Nee hoor. Want Marijke, ik hoorde net van ouderen als ze al willen verhuizen, zoeken graag natuurlijk iets gelijkvloers. Maar het zou toch wel mooi zijn, grondgebonden. Maar het is onbetaalbaar. Dus wat doen we nou, Marijke? Ja, dat weet ik ook niet. Ik moet even luisteren. En ouderen moeten bewust worden van wat er niet aan orde is. Wat je kan overkomen en wat je dan zou willen. Kijk, je kunt fantastische plannen maken, maar als ouderen niet bewust zijn van wat ze willen, heb je nooit een goede analyse. Dus daar ligt een belangrijke taak. Ik wil nog wel een paar dingen toevoegen. In ieder geval Scott en Martijn en Hans, hartstikke bedankt voor jullie bijdrage vandaag. En voor alle mensen die gereageerd hebben, waardevol. Ik wil nog een paar dingen toevoegen. Ik wil nog benadrukken, Martijn heeft er al een heleboel over gezegd, de woonomgeving. De woonomgeving is nog belangrijker dan het huis. De woonomgeving bepaalt of iemand zelfstandig in zijn behoefte kan voorzien. En je kan nog zo mooi wonen, maar als je in een belabberde woonomgeving woont, waarin je geen kant uit kunt, dan is wonen. Ook, dan kun je nog zo mooi wonen met deze woning van pret. Dat is één. Twee is, ik wil daarin ook nog wel verwijzen naar, ik heb zelf niet de mogelijkheid om dat even snel op te zetten. In de regio-tour van Beter Aan is op 1 september, vanaf afgelopen 1 september, een verhaal over hoe ouderen de woningomgeving beleven. Uiterst interessant, denk ik. Dan nog een ander punt. Wonen met zorg is belangrijk, maar nog belangrijker is om te voorkomen dat mensen in een situatie zitten met wonen en zorg. Het is maatschappelijk belangrijk dat ouderen zo lang mogelijk prettig zelfstandig wonen, want dan zijn ze ook langer maatschappelijk actief. En je kunt een heleboel kosten besparen. Denk eens aan al die ongevallen. De zorg is duur, wordt alleen maar duurder. En door te voorkomen dat mensen in die situatie zitten, komen terechtkomen of dat kunnen uitstellen, kun je een flinke forse bijdrage leveren in het verminderen van kosten. Belangrijk is ook de bureaucratie voor ouderen goed in de gaten te houden. Alles moet maar via internet en formulieren moeten ingevuld worden. Ouderen trekken dat of die hebben zoveel, die trekken dat niet of ze hebben zoveel weerstand dat ze het gewoon laten zitten. En dan ongelooflijk belangrijk is ook de informatie. Zijn ook een aantal keren, Hans heeft er ook al iets over gezegd, over de informatievoorziening. Zorg dat er goede informatievoorziening is.
dat duidelijk is waar die vandaan komt en of die wel of niet betrouwbaar is. Op het moment zijn het toch fors wat ouderen die alle informatie die tot hen komt per definitie gaan wantrouwen vanwege alle ruis en gedoe. Nou, hartelijk dank voor alle bijdrage. Dankjewel Marijke van Aert voor jouw laatste hartekreten, aandachtspunten, zorgen, wensen en dankwoorden voor de sprekers. Dat wilde ik ook doen. Dank allemaal voor de bijdrage, ook alle aanwezigen. Wij gaan afronden. Ik zie nog misschien 4 nieuwe. Iedereen krijgt succeswensen. Bedankt voor de mooie sessie. Oh ja, iedereen kan van alles teruglezen, want er komt een verslag op de website van VNG Utrecht en ik vermoed ook op de website van het NUZO, Netwerk Utrecht Zorg voor Ouderen. Dank. Dank aan Marijke van Aert, Jitte Hogeduin en Theo Papilaya. Dank aan Martijn Beek, Scott de Boer, Hans Adriani. Zeker aan Erik Harms voor alle technische ondersteuning. Hartstikke fijn. Ik wens jullie allemaal nog een hele mooie dag. En alle aanwezige gemeentemensen succes natuurlijk met alle voorbereidingen voor de verkiezingen. En inhoudelijke input voor een mooi verkiezingsprogramma en collegeakkoord. Hopelijk heeft deze bijeenkomst daarvoor een mooie bijdrage geleverd. Ik wens jullie een prachtige dag. Het is zonnig. Nou, dat moet helpen hopelijk. Bedankt nogmaals. Een hele mooie dag. Tot ziens. Oh ja, en volgend jaar weer fysiek, hè? Zeiden de clubs. We gaan er vanuit. Graag tot dan.